Goedemiddag en welkom vanuit de IJsselmar. Want er wordt Juurt weer zield voor het SKS kampioenschap hier bij Starem. En het goede nieuws is, ontnota gaat het gewoon terug. Naast mij analist Dini Visser. Juster koert net terug in bij Elehuizen te volle wien. Nou, ik riet je van de morgen in. Ik dacht van, oh jee, hoe komt het? Maar ja, ze zijn van de morgen, ontnota, ja, het gaat gewoon terug. Ja, nou, zat het nou eens kennen dat ik wel, het liep het mooi. Het werd een mooie dag, dacht ik. Ja, het liep het mooi, het kind wel, maar ja, wij horen net de ziel. Nee, dat klopt. Die skippers direct zo makkelijk. Nou ja, zoals het nou is, denk ik dat ze al je wel zeggen van het ken wel. Maar Jan moet eerst maar even vertellen, denk ik, wat er nog komt. Maar zoals het nou is, moet het wel kennen. Je zielen kennen lang, maar wedstrijdzielen, dat is weer wat anders. Hè? Want wat maakt het oors dan? Nou ja, dan moet je op het hutst. Hè? Dus, dan zit je wat meer de grenzen op. Ja, en je komt bij een boei met meerdere skippen tegelijk. Dus dan krijg je al gauw ongecontroleerde situaties misschien. Maar altijd een hege golven binnen of vlagerig waar. Dus ja. Maar dat maakt het gevaarlijk, hè? Misschien wel die hege wegen hier bij Starem op IJsselmar. Ja, dat valt nou nog wel mee. Of daar moet ik zeggen, als je een week lang zuidwestenwind op het strand stiet, dan krijg je hele heuge baren. En zo'n skipje, dat is direct maar 40 centimeter en het een heel hoop zeil erboven. Ja, dan heeft net zo volle te melden. Hè? Dan vaast erin en dan luister ik samen stil. Nou ja, als er dan een dikke vlaag in krijgt, heeft ook niks meer te vertellen. Ik kan het besturen. En inderdaad, als het dan dicht bij elkaar zit op een ton, wordt het al gauw gevaarlijk. Ja. Maar goed, Adini zei van het kind terug in, dan gaat het gewoon terug natuurlijk. Maar laten we eerst maar eventjes gauw hier bij Jan Jonkman. Want Jan, hoe komt het met het waaien? Goed, bij scootjesielen op IJsselmar. Ja, dat is echt het grote wetter. En dan komt het ik weer op een wien aan. Nou, die wien wie van noord naar zuidwest en krijgt 2 tot 3. Maar die helft van mij die weer rond tot een krijgt 4. En ik ga nog meer wat naar het westen toe. Ik zie het naar de zuid zitten zien richting de 5 en soms dan wel eens even wat meer. Nou, dat weer een prachtige wien voor de zielerij. Nou ja, Sageer Fedget, een grutskip had ik er zo wat zorg. Ja, dat zei Jan Jonkman dus. Mooi Wienkrijft 5 en uitzit is naar 6. Ja, elke niet een reven, neem ik aan. Hè? Dat mat mij dit waar. Ja, ze halen je een reefje erin. En ja, dat moet. En sommigen hebben een oude fok, die wat vlakker is. Dus ze zijn al je voor even. En ja, 5, 6, dat is een hoop. Maar er zijn net volle baren, dus ik zou zeggen, ze toe waar. Goed zo, maar nog eventjes één dingetje, want ik zag echt alweer extra bemanning. Waarom is dat? Dan lezen ze gewoon wat jipper. Ja, ze hebben voor hen kon je gewoon ballast, maar dit soort waarsomstandigheden, dan laat je het skip wat jipper, een beetje meer achterom misschien, wat je maar prettig vindt. Maar in de nieuwe formule hebben ze daar een maximum aantal centimeter of millimeters, moet ik zeggen, hebben ze daarop zetten. Dus ja, ze hebben nou net een ondergrens alleen nog meer, maar ik een bovengrens. Dus ja, dan kan je net meer ballasten. Nou ja, en dan heeft een toeke skipper die nog wat enthousiastelingen op een kant staan heeft, die zet nog wat extra mensen aan boord, denk ik. Ja, want extra bemanning, daar zit net een maximum op. Nee, dat zou wel wat apart wezen. Want dat is zo'n skipper zelf natuurlijk, hoeveel mensen die bij een scoort zetten wil. Maar als je dus als je wat jipper lezen wil, dan zet je er gewoon 4 keer 80 kilo, zet je er gewoon 4 extra mensen bij. Ja, dan kan je een hele hoop mensen bij zo'n fucking scoort zetten. Hè? Ja. Die hoeven het die ziel te kennen. Nee, dat hoeft niet. Maar het is wel handig, want ze zitten ze gauw in het paard misschien. Hè? Het is wel handig dat ze weten welke kant ze opdraaien met dat je terugwingen in. Dus ik zoek geen onervaren mensen meenemen. Ik zag nou in elk geval al bij Jenne Woord, weet ik, zitten er sowieso 2 extra mensen aan boord. Nog even over de dag van Juster. Want ik vond het eerlijk zijn, er was net zield bij Elehuizen. Ik vond het eerlijk zijn, wel wat sneu voor de commissie, de wedstrijdcommissie van Elehuizen. Want er wordt behoorlijk wat druk op die commissie uitoefenen. Hè. Ik vanuit de skippers natuurlijk, maar ik vanuit de minwaren hier bijvoorbeeld. Ja, die ging gewoon letterlijk achter hun staan en die zei alleen nog maar, ja, het waait wel hut. Het waait wel hut. Ja, je wordt er als wedstrijdcommissie, je wordt er zuur zenuwachtig van. Ja, dat is een hele ondankbare taak, denk ik, in dit geval, Juster. Ik voel het sneu. Want die mensen zijn al je zielers. Ze zijn heel betoefd in wat ze doen. En zij hebben toch ook zelfreflectie. Dus ze leren wel en ze staan hier voor commentaar. Ze doen het hartstikke goed, altijd vind ik.
En ja, dan krijgt Sandaai als juster. Ja, dat is wel hartstikke sneu. Want iedereen wil zielen. Maar zolang dat kan. En ja, op een gegeven moment zitten zij tussen alle viewers in. Want ze hebben al hun eigen belangen. Skippers die willen, de ene helft van de skippers wil zielen. De andere helft wil net zielen. Ze krijgen nog behoorlijk wat verwensingen via de Marifona Harenta. Ik weet ook dat alle skippers van de morgen bij elkaar west om het daar te hebben. Om toch iets meer respect op te brengen en voor de wedstrijdcommissie. Het is trouwens ook de enige wedstrijdcommissie zonder eigen scootje. Dus ja, ik heb soms wel het idee van ze kunnen het nooit goed van. Ja, nou ja, dat zal ik het misschien. Ze doen het heel vaak heel goed. En zo viel ik dat echt. En zij hebben natuurlijk, staat er nou extra druk op. Want zij hebben inderdaad die backing net van een skip. En voor de meesten op een wal vond ik het hartstikke sneu. Daar werd ik een heel soort energie in. Die stutsen terug het dorp. Die gaan er al hier achter staan. En dan gaat het net terug. Dat is natuurlijk super lastig. Want iedereen wil graag zielen. Maar ja, het kon juist gewoon echt net. Daar wie geen twijfel over eigenlijk. En dat zorg ik wel bij voor de frustratie dat het proces duurde misschien wat te lang. En dan... Zie je het al bij de routebespreking? Hier is het al gewoon zezenmatten van jongens, we stellen het al wat langer uit. Want ja, als je één keer op het wetter binnen, je kan je net gewoon een uur lang inzielen en dan zeggen we stellen het nog even uit. Nou ja, als je uitstellen, op een gegeven moment kwam er eerst een 10 minuten schot. Ja, dat impliceert dat er stilt wordt. Dus als je uitstellen, dan is het helder van nou, we wachten misschien nog even een goed moment houden. En dan neem je de tijd even. Maar ja, qua communicatie wie dat misschien net helemaal duidelijk en hoe dat beter. En ja, zo'n minwariën die dat adviseren, dat is hun volg. Ja, of dat nog steeds werkt, daar kun je dan misschien ik nog eens vragen hoe stellen, maar als je dan... Zeker, dat is heel grif gebeuren. De man die daar dan weer op al die vragen een antwoord had, dat is de René Nagelhout. Hij is de vastzitter van de SKS. Hij wie van de morgen hier bij de routebespreking het palaver bij Starum. En Geertje de Vries die kwam hem in en die hier een heel soort vragen van hem. Je hebben uitspraak die in het protest dat Akkerum hier in de commissie. Dat weer op Langwar. Wat is de uitspraak? Uitspraak is dat het protest afwezen is. Het te krijgen uit het feit dat artikel 21.6 jouwt de jury de bevoegdheid om een advies te geven aan de SKS-bestuur op basis van bevindingen. En die bevindingen zijn vrij duidelijk. Sprake is van constatering terug zowel het stadsskip als het contraskip dat hele mannen en Akkerum vals zijn. Dat is er is toeterd, er is in ieder geval Luciaal, de vlag is omheen gegiend. De borden zijn toond. En dat is steenblauw tot aan de eerste tonnen. Inclusief dat de startlijn lezen blauw is. De vlag is hing in blauw. Dus ja, dat is alle heel vrij duidelijk voor u dat Akkerum eigenlijk gewoon fout wie en daarmee uitsluiten is van die wedstrijd. Eigenlijk weer dit een makkelijke zaak. Ja, dit is vrij klip en klaar. Ja, zou ik het wel zeggen. Ja. We hebben juist mooi maken dat de wedstrijd afgelast was op Vluizen, omdat er te volle winst hier. Hoe komt het nooit in Helly? Nou, het is als volgt. Volgens uw reglementen hebben we dan een inhaalmogelijkheid op wat zijn. 10 om 11 uur te begint de wedstrijd. En ja, dus route om 9 uur en daarna om 11 uur de wedstrijd. Dan gaat het wetter op de Hegemar bij Verzij, bij Indiek. Nou, stiert de Joert ik behoorlijk wat winst. Stel dat de Joert ik uitgeeft, wat gebeurt er dan? Het reglement houdt aan dat als er één of meerdere wedstrijden tot een man die afgelost wordt, dan wordt er een inhaalwedstrijd gepland op 10. We hebben dus vaker gehad dat we 2 inhaalwedstrijden op 10 zitten, maar dat hing het heel sterk van omstandigheden nou. Dus maar vooralsnog is het gewoon 1 wedstrijd. Ja, dat zei René Nagelhout, de vastzitter van de SKS. Ik er nog even een oer van. Ja, zou het misschien Joet wel kennen? Het is toch altijd ja, hè? Volmondig ja, hè? Ja. Een zielige woord. Ja. Wij zitten hier natuurlijk een beetje op een wal. Hier natuurlijk wel op de Battenvier. Wij zijn net op een Isomar. Maar begint het dan, want toch is jarenlang bemanningd lid West natuurlijk. Begint het echt wat te bekriebelen dan weer. Zou je graag op het scootje zitten wollen? Oh, het berouwt me echt weer. Dit zijn wel de dagen dat ik denk van, potverdikkie. Ik zit op de verkeerde plek. Maar nee, dit is echt gauw. Ja, ik vind dit hartstikke mooi. Dus daarom zit ik ziel in natuurlijk. Zolang het de wind een beetje constant bloedt op die 4, nou prima dat net wel kennen. Maar ja, saai wordt het alweer spannend. Dus nou, ik ben blij dat ik net Piet Blauw ben. Zij is het. Nou ja, goed. Azen Piet Blauw. Eerst nog even in het klassement. Zat het er nou bij zit natuurlijk. Nou, we hebben 6 wedstrijden zield. Ja, Juste koert dus net. Maar dit is de tussenstand in het klassement. Grauw nog altijd die Juste Rekkelsa. En dat is dus hetzelfde bleur. 9,9. Voor Ljouwert 11,9. Dan Jereveen 13,9. Snits
op het 4e plak. Tredje in punt Jochen, dat zei ik al. Dan de Lemmer op het 5e plak. En Hielendal onderaan op de tweede kaart de Zuidwesthoeken en Drachten. Nou, laten we hem er dan gelijk maar bij pakken. Hè. De wedstrijdleider Piet Blauw. Dat is altijd mooi hè, om even Piet Blauw te zien. Wat is dat voor een man, Piet Blauw? Ja, dat is een mooie kerel. Die kan het altijd heel mooi vertellen. Blijft overal binnen alle omstandigheden rustig. Dus daar krijg je geen stress van. Dat is helemaal top. Ja, hij is net gauw benauwd, hè, Piet Blauw? Nee, die doet het wel hoor. Nou, laten we maar gauw naar hem jaren. De wedstrijdleider hier bij Starum, Piet Blauw. Nou, in eerste instantie een zangles. En in de stuurbotsbaan starten. En de mogelijkheid dat wij, nou ja, vaart twaan misschien ik als je van nou, dat het nog een gate wordt. En dat, persoonlijk vind ik dat de mooiste baan. En ik weet van heel soort skippers dat die dat ook vinden. Dus ja, daar vind ik meer inzetten. Zo, het risico op achtelijk rondzielen is maar in zangles even meer, vind ik. En ja, daarom vind ik een gate vaak wel mooi. Er zit even meer in. Hij juist de jongen dat de wedstrijd uitging, hè, waar het oudlost. Wie een zand waar een 28 knopensteerder. Hoeveel kunnen we hier hebben? Hoeveel knopen? Wanneer zet je hem nou kent niet meer? Nou ja, als je in een fjouwer tot uitzet is misschien maximaal 6. Ja, dat kerst maar winkel 6 natuurlijk eigenlijk wel zielig. Ja, als het genoeg reven kerst en al het spul. Alleen we hebben wel wegen. Dat doe je vrij diep hier voor de kust. En daar toch is vaak een kwart hege golfslag. Ja, die ben die skippen eigenlijk net helemaal gebouwd. Dus, maar aan de andere kant, ja, dan krijg je het vader eens een keer hè. Moet ik een keer kennen, toch? Ja, dat zei Piet Blauw. Wanneer wordt het nou, nevens die, te gevaarlijk om te zielen op een IJsselmaar? Ja, dat is lastig. Het is echt afhankelijk van wat is de dagen hiervoor. Hè. Zoals je het is het qua golfslag nog oké. Maar als het hier een week lang Hudderwien waait uit het zuidwesten, dan heeft hij echt te volle golfslag. En dan kerst hij de scootjes haast net meer sturen. Maar er is nou toch ook al best wel een soort golfslag? Nou ja, dat is het ik. En als je, de wien is er eerst en dan komen de golfers daar al van de morgen. Maar dat is ik zo. Dus ja, je moet er wel een skip mee houden wat er in de rin van de middag nog komt. Maar ja, het moet kennen, ze zijn al je reeft en we hebben een mooie wien. Maar ja, als het te vlagerig is en hij giet echt die uitzitters worden te heug, dan wordt het echt te gevaarlijk. Ja, en die route, Piet Blauw zei al van, we zetten in op een songles. We hebben liever op een deelbaan met een gate. Maar ook is het wel, het is verstandiger om een songles te doen. Ja, ik ben fan van de gate, op een deelbaan. Maar en dat is hier fantastisch. Maar Joert kent dat eigenlijk net. Ja, wat net ken. Maar nee, dat moest eigenlijk net wel de omstandigheden binnen dan zo dat te volle gijpen moest. En dan vregen ze gewoon om belasting van het materiaal is vierstebod. En meesken, het is te gevaarlijk. Dat zoek ik net wel. Nee. Goed zo, dus een logische keus van de wedstrijdcommissie. Ja, de Siles, die matten het al je dwan natuurlijk. Die zijn nou al druk achter ons om het inzielen eigenlijk. Hè. Zo nemen we dat dan maar. En laten we even jaren naar de klassementsleider. Douwe Visser van Grauw, hoe hij denkt over deze wedstrijd. Zaten we hier staan in Sensje en wie krijgt fjouwer. Prachtig, maar ja, ze voorspellen wat meer. En dan is het maar kijken wat in de jaren de golven of de wien. Nou ja, meestal de wien natuurlijk, dus dan gaan we daar maar vanuit. En ja, we hebben er door Hans gekregen. Het zit op het randje, maar we gaan het in ieder geval proberen. Ja, dat krijg ik kennen, hopelijk. Er luidt een songles in. We zijn wend hier op Starum dat er vaak een gate in luidt. Dat is een mooie baan, er zit een soort in. Songles is veiliger waar te zijn. Bestemmen hier? Ja, nou dat hebben we voorgesteld in het beraad wat we hier zullen hoe je net te gijpen. En als die golven heeft, dan dat schip dat vlucht op een del. Een gijp met windkracht 4 is sowieso al wel uitdagend. En als dan ik die golven erbij heeft, dan je moet het ik net opzieken. Wist wel. Ik denk dat als we hier het zielen kennen, moeten we blij wezen. En een gate, dat is dus absoluut de favoriet. Maar je het even net. Ja, dat zei Douwe Visser, de koprenner dus in het tussenklassement na 6 wedstrijden. Douwe Visser van Grauw. Ja, de heeft jarenlang een mooi west als bemanningslid op de Snekerpan bij Snits. Schets even de situatie. Hoe gaat het er nou onboord van al deze 4 koetsjes? Ja, nou, dit is best wel pittig, hè, want het heel winzielende met die scoort steeds hele tijd in en uit. En dus ja, dat is pittig. Wat ze nou doggen is Shen in de baan.
Waar komt, waar moeten we wijzen, we lezen de slagjes aasen en even share van hoe dat het skip het. Hoe reageert het skip wat wonen we in. Dus ik ben echt even aan het testen van wat hebben we nodig. Zodat ze straks snel skekel je kennen. Dat klinkt trouwens het 10 minuten, Scott. Mooi. En daar ben ze nou met wandelen. En nou is het gewoon even herstellen. En Sjen de lijn uitzielen. Hoeveel minuten hebben we daarvoor nodig? Dus dan wist als de kerst een positie bepalen. En dat is het hartstikke druk nou. En straks, als we bijvoorbeeld 2 uur shield hebben, waar is dan, welk bemanningslid is dan het meest uit te lieken? Nou, ik denk dat de skipper en de adviseur helemaal kapot binnen, maar dat is vooral mentaal. Die heb je in de hallen. Ja, dat weet ik zeker. En de vakkenist en de voorhouder en de scoterman, die ben aardig kapot. En ik denk dat de zweddeman een noffelijke dag heeft. Ja, het maakt het de zweddeman al je niks uit. Nee, die hebben het ik wel dregen, want de bovenste kant die moet ik het zwet een beetje contra bij zakje letten. Maar de pijler die heeft de vrije dag, is maar zo'n beetje. En iedereen is würdig, want iedereen met wat van. En hier erbij springen wat het nodig is. Dus mooi man. Ik de meesten niet alleen maar zwart, je maakt van ballast, die maakt ik gewoon ontwerpen. Ja, dat valt ik net aan, want je moet de hele tijd van kant naar kant en beet houden en opletten. Maar ja, je wil ik net in het paard zitten, dus nee, dat is ik dreig, ja. Goed zo, Dini, de vorige keer vreeg ik naar die van waar wint het? En toen zei de stoot, toen zei de snits, wat ik logisch is. En die woen ik gelijk. Maar waar wint het Juwet? Ja, ik viel wel enige druk nou. Dat snap ik. Het is lastig, want ik ben wel nieuwsgierig. De Beelscootsie die hebben natuurlijk een hoop op het skip verbouwd. En ik ken nog net maar dit soort wien en dit soort omstandigheden heb ik die nog net varen. Dus dat is wel nieuwsgierig, wat gebeurt er? Ik is dan maar Lemmer. Ja. Lemmer? Ja, die is wend om op zee te zielen, dus dat met een slagje. Ja. Nou, we zullen zien hoe dat al hier beteert. Dankjewel, Dini. Naar Audrey van de West, dat komt natuurlijk zo gauw als mogelijk weer bij die waarom voor het nijpeteer. Azen het live wedstrijdverslag, dat wordt vanzelfs verdienen terug Elke Dijkstra en ik Gele Tadema. Nou eerst even de reclame en dan zo gauw als mogelijk weer waarom. Voor het wedstrijdverslag hier op Isomar bij Huddewien bij het prachtige plak Staren. Ontazen. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema. Hast het al sjoen? Er is opruiming bij Kapelinga Wonen in Ljouwert en Boetenpost. Met alle sterke merken onder één dak. Ja, mijn kwattingen ont 20% op meubelen, bedden en accessoires. Kom, laten we gauw gaan, want op is op. Nieuwnieuw.com Dronrijp. Herenmode voor ieder draagmoment. 3 koopavonden en gratis parkeren voor de deur. Nieuwnieuw.com Herenmode Dronrijp. Met de wind in de haren en de kracht van ambitie in de zeilen. Skippers van de SKS, zeil naar succes. Van de Let Partners Marketing en Webdevelopment. Krutske co-sponsor SKS. Nu 50% korting op de zomercollectie. Nieuwnieuw.com Herenmode Dronrijp. Zo is er maar één. Rinsma Modeplein. Je hebt een huis aan het water en wilt dit verkopen. Dan zoek je een makelaar die wonen aan water op waarde weet te schatten. En dat binnen wij, de experts van wonenaanwater.nl. De keeper van din huis had u al voen. Nou dan nog. Wonenaanwater.nl. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema. Welkom waarom hier op de Isomar. Welkom waarom voor de wedstrijd van het SKS kampioenschap hier op Staren. Huddewien, Wien krijgt 5. Uitzit is nice size. Het belooft echt een hele mooie wedstrijd te worden. Alle ingrediënten zijn aanwezig. Dus kijk je gauw oer naar uw beide commentatoren Elke Dijkstra en Gele Tadema. Ja, dankjewel Arjen en welkom Gele. Dankjewel. Beginnen we voor, we zijn
al haast bij het 4 minuten schot. Dat zal over een 10 seconden zal dat klinken. En we zien hier, zoals Arjen al zei, op de IJsselmar bij Starem. En daar wie het 4 minuten schot. Dat hebben we juist jet. En toen kwam daarna de uitstelvlagen erin. En al vrij snel de afstelvlagen. Maar Gele, de omstandigheden, die liet je nou iets beter dan juster. Ja, er ligt een prachtig ziel daar. Met een mooie windkracht 5. Net eerst heel vlagerig. Mooie, redelijk constante 5. Er zijn altijd wel wat vlagjes in, maar net hele dikke vlagen in die 6. Best niet hek voor hem en krijgt ik net zo'n. En de voorspelling ik net. Dus wel een beetje tandemmen, maar dan hebben we door één knoop dat de tandemmers heel. Dus dat valt wat daar. Dus ja, prachtige omstandigheden. Met wild publiek, centje erbij en wien. En nou, het woord is, komt er wel dan aan nek. En hier op het IJsselmar, juster, nou, wie het ietsje huddere wien, maar ja, een oorwetterik. Hè? Wat is het verschil tussen de Vluurzen daar bij Eerlehuizen en hier het IJsselmar bij Starem? Nou ja, we willen vooral vooropstellen dat het juist gewoon hudder waaide op dit moment. Er waaide het echt wel een boel meer. En wat met name hier lastig is de golfslag die gedurende de wedstrijd opbouwen zal. Juster op een Nijmegen en juster Jonne en vannacht weer er weinig wien. Dus dan komen er ontstaan er geen golven. Golven ontstaan omdat er wienwest is. Dus dat wie een voordeel dat er vandaag geen wien stond? Ja, absoluut. absoluut. En daardoor is het nog prima zielen van de morgen wie het nou ja, stier wel wat golfslag uiteraard, maar net volle. En nou maar die golfslag bouwt nog wel op gedurende de wedstrijd. Dus zeker dat die wien dan 1 of 2 knopjes nog tandemmers wil, dan wordt dat steeds meer. En in die trim, als er dan rekening mee houden, dat die golf van hinnen komen is. Toen kreeg je gewoon meer weerstand dan op vlakwetter. En in het sturen, hij is gewoon lastiger te sturen, omdat het vaker van koers hellen was, door die golfslag die in dat skip slagen. Rekken houden met de trim, waar houden ze dan rekken mee? Ja, wat verstellen ze aan de trim? Nou, in verhouding ligt er iets meer balling in die zeil zitten, zodat je iets meer windkracht in die zeilen krijgt ten opzichte van vlakwetter. En die windkracht is nou nodig om door die golven heen te komen. En dan jonken wat extra ballast erin. Wat Arjen krijgt, ik zei, dat is weer mooi bij de hele mannen. Daar, op het middenskip, vlak achter het zwarte, zie je 2 meisken als ballast aan de hege kant als extra mei. Nou, dat is toch ongeveer 2 keer 100 kilo, 200 kilo. En misschien nog een aantal was het extra mei neemt om wat extra ballast te hebben in die skip. En dan hebben we het over levende ballast, hè? Ja, in dit geval wel, ja. Want de ballast mij net meer. Ik ben uitspraken maken van de winter over een maximum wat ze meenemen mij hoe zwier op het skip ik wijzen mij. Omdat er de zielformule per skip op uitrekken is. En dan klinkt wat oneerbiedig, maar levende ballast ben zelfs extra meest mee aan boord. Ja. Vaardigel is ik nog, die kerst ik nog verplaatsen, hè? Ja, kerst verplaatsen en doe kerst altijd ook nog eens ergens inzetten. Als ergens een touwtje al onlutsen waar er maar wat gebeuren. Zo weet ik dat in ieder geval 2 man van de sterke Jerken met Jenne Woord mee zielen en hier met Heerenveen. En nou ja, daar ben ik betoefd zielers, dus die kan ik wel inzet worden. Was het goed beschuurt ik, hè? Ja, ze zijn nou een beetje het stillezen voor de start al, want we zitten al binnen de 12 minuten. Er komt een moeilijke trotwien, hè? Dus dan moest ik meer rekening met elkaar houden, lijkt het mij. Ja, met rekening met elkaar houden. En toen kist ik wel minder stillezen gaan, want als het nog stillezen is, dan zwaar ik die golven ervoor dat de verkeerde kant uitslaan was. En dan is het, dan was het gewoon vol slaan door die golven. En dan rek je in koers kwijt. Dus het is wel zaak om gewoon zielen te blijven. En ik die nu stagen, timer tussen de golven. Dan geven we nou Gaussian hier over de startlijn heen. Waar de posities kiest. Want we zitten op een minuut voor de start. Onderin je Langwaar, die kiest vrij. Daar gaat Grauw ik. Jerk daar een schot of is dat een klapperend zeil? Dat weten we nog net, maar dat is natuurlijk de start net. Ze zullen uitstellen, Jan kennen, ken ik. Als de windskift, dan ken de startlijn er ik dan net goed uit lezen. Maar nevens mij gaat het al hier nog goed. We zitten bij Lemmer, zit er in je mooi Akrum en de Zuidwesthoeken Boppien. Ljouwert zit net zo mooi, die zit al opsluiten. Ja, is net seks, net maar helemaal voor het ziel. Vingen had alle rond te likken. De Grauw eronder is Langwaar. Helemaal onderin bij de pinend. Is dit binnen Snitsers. Ja. En het is nog, hebben ze nog tijd om voor te komen. Ze zijn led, ze zijn vrij led.
Zuidwesthoek. Hier helemaal boven bij het startskip. Ik vang je niet in les. Het is nou zaak om hem trainen te onderin best alweer heel betiet. Ja, Het is nog 8 seconden. Lang waar ligt het terug in, ja. Het is lang waar. De onderin. En nu stellen we op. Daar is het schot. En nu ben we benijd. Het liep dat lang waar. Ja. En dat zal grif lang waar wezen. Een individuele valse start hebben. Herhalend geluidssignaal. Ja, en de Jouwer zit er ook onderin. Ja, 2 botjes. 8 en Jochen, wat lees ik dat goed? De Jouwer en Langwaar. De Jouwer en Langwaar beide binnen te betiet starten. Nou, en dan nog maar hopen dat ze het snel in de gaten hebben. Want Langwaar zal het grif in de gaten hebben. Maar nou gaan we even naar de orenskoetje, Sjen. Want waar binder... Er is iemand die hier waarom gaat, lijkt het... Grauw lijkt een hele mooie start te hebben. 8 en Jochen, ja, wordt nog bevestigd. Grauw lijkt het mooi voor ter, vlakbij Drachten. Hier schurven we het hele veld. Het zit met name aan de onderkant van de start, dus zo veel mogelijk bij het startskip bij. Waar de meesten goed bij komen, staat het lijkt. Op en in is de Lemmer starten. En die zit ik heel mooi voor het jaren. En dan is het even Sjen hoe die winst zit. Lemmer had van geen lest. Ljouwert hier net al te beste start en had er gelijk voor kiezen om de slag hier onderin Schurvum hoe stuurboord voor te zetten. En het ben lange rakken, hè? Ja, ja. Snits kan ook een stuurboord voor het Huzum. Hier is Zuidwesthoek die vrij snel een stuurboord voor het Gennet. Dan wil Zuidwesthoek een mooie start bovenin hier. Maar die kiezen eerst wel voor de stuurboordslag. En dan zit ze aan het bakbord naar de ton te willen. En de Jouwer had die het al in de gaten dat hij waarom had. Dat zullen we zo zien. Maar Sjurk eens even hier. De wegen die komen nou weer. Het wordt al gauw. Ben ik benijd hoe lang die wedstrijd trok. Ze kennen natuurlijk akwatten. Ja, maar dit kan nog prima. Tenminste, dat liep de hele mannen moest even achter in Del. Dus die kon net helemaal onder wind zielen. En dan voordat het maar even zielend heeft, moest even... Want nou, dat Sjurk net de Jouwer waarom gaan. Het is alleen nog... Krijgen we het scenario van Langwaar dan weer. De Jouwer had nog niet in de gaten. Die is nog een trossielen. De Langwaar die al waarom is en waarom gaat. Harmen Brouwer had nog net zafvolle gelok dit hier. Je zit bij de pen, hè, bij de onderste starttonnen. Dus daar kun je vrij snel zien als er heen best. In de midden is dat nog wel eens lastig om te zien, omdat je op een gegeven moment maar beide tonnen in de gaten houden. Uiteraard mag dat onderin ook, maar dan ben je dat dicht bij die onderste tonnen. Dus dan kun je die lijn volle makkelijker loeken. Best om hinnewijzen meest en wennen. Maar Jouwer zielt mooi terug. Die zielt terug. Ja, dan wordt dat toch de discussie wat ze nou onroepen worden, ja of nee. Ja, ze zie het misschien straks bij de bovenste tonnen. Want we schrijven het scenario van Langwaar. Daar hebben we hier van de morgen uitspraak over van Akrum. De commissie die vond dat hij, nou ja, wel een goede start hier. Maar hier ik weer bordjes omheen, herhalende geluidsignaal. Dus nou, binnen omstandigheden nog lastiger dan op Langwaar. Liep het mij om dingen te jaren en te zien. Ja, maar dan was hij er altijd zelf van vergewissen als het een goede start had of net. Daar schurven we de bovenste ton al. Dat is die met de giele pets, als hij zo mooi is. Dat is tonnen nummer 1. En nou, heel nieuwsgierig, want het is wel de Jouwere. Dat haast op kop loopt. Ja, dat is op zich wel logisch. Als een valse start heeft, dan is dat iets makkelijker om nou voor te wijzen. Maar ja, de heer Grauw en Heerenveen krijgen daar wel les van. Heerenveen en Grauw die hier bij elkaar zitten. Dus dan krijg je ook in beeld het kontje van Heerenveen. En de Jouwere die zit hier linksboven. Nou, ze hebben wel vrije wien. En nou ligt het dat Jouwer het in de gaten had. Dan ben ze misschien wat ongeroepen, ik weet het net. Ja, ik weet net wat ze nou doen, want in principe stond zij hoe start kennen en dan via de wien naar beneden. Maar ze wilden er ergens achter wel of zo. Er zit nog één achter en daarom kunnen ze net draaien, denk ik. Ze wel. En we schurven er een rubberbootje. Dus dan tenminste een iets bootje. Misschien ben ze dit keer wel terug de commissie ongeroepen.
Echt zo dat, ja, ik weet niet precies wat er nou praat is en hoe die uitspraken binnen, maar in principe zo dat net mij nou dat er nog meerdere vals binnen wanneer brengt dan een bootje naar welk schip daar. Hè? Ja. Dus ik zou het nooit eerder dan de eerste tonnen dat ze die hoorn hebben. En wanneer en uiteindelijk net door een keer door ik net Woldwaan natuurlijk. Nee, precies. Dus dat is wel. Maar we weten het net, hè? We zeggen er wat en we zeggen het is wel heel bijzonder dat ze er nou wel achter kwamen. Dan wilden ze nog volle vierder van het startschip al assierten. Ja. Ja. Het is. Heerenveen lijkt het. Die dus eerst indraaien kennen op bakboord naar die bovenste tonnen gaat. En dan komt er daar straks Snits en Lemmer komen er straks ik bij jongen. Het wordt nou even zaak om even goed te zien. Die ertussen zit. Drachten daar nog boppen. Snits er ook al wel bij. Dus dat betekent dat de cruiseraker heel mooi inlijn. Dat met name diegene die toen stuurbord voortgang binnen wel goed uit kan binnen. Drachten liep het er heel mooi uit. Het is Akrum dat hier liep het als eerst om de bovenste tonnen te komen. Grauw hebben we even net zien waar die zit. Maar Jerre moeten we even naar onderen schakelen. Want daar zijn nog een heel soort scootjes erom komen. We Jerre al geraas en erop. Daar komt er hier nog tussen zetten. Het is even moeilijk te zien. Maar Lemmer is er goed bij komen. Akrum is er goed bij komen. Deze Drachten, probleemloos en Drachten en het Heerenveen er mooi bij. Dit gaat ik al hier probleemloos. Daarachter de Snitse pannen. Ja, heel knap vanuit die waardeloze start dat ze erbij kan binnen. Die had ik veel oud. Met name die stuurbordslag heel goed best had. En als Sander komt nou Grauw om de bovenste tonnen heen te jaren maar de Zuidwesthoek. En wel wat zijn volgens mij. En wel wat zijn. En mooi dit waar en met deze weer. En is het fijn dat je eerst even al om de bovenste tonnen machinaal wat hinder maar het veld is tegen bij elkaar hoor. En ik vind het mooi, hè, wat even hoe de baan. Hè. Dan loopt dan wel een zanglayer zien. Maar ze had zanglayers wel heel snel bakken. Ja. En dan krijgt er wel een beetje het effect van de gate. Dan zit er nog iets voor de wien straks best nog wel wat mogelijkheden in. Goedjes weer al meer optelt. Huzem. Vol op de tocht. Vlak voor Janne Woord. En daarvoor de hele mannen. En lang waren en Jouwer die zal achter moest sluiten. Maar ik is nooit moest zijn, hele oor omstandigheden dan ouder aan de weekend. En dus het vreegt ik oor competenties van de skippers en bemanning om hier goed mee om te gaan. Er is ook iemand die een tonnenmijn om had. Dat is de starttonne. Dat is de starttonne. Het is maar die Jouwer. Ja. Dan ben je nou net start. Liek het mij. Nee, die mag net eruit. Die mag net eruit. Nee. Nou, de Jouwer die maakt er een potje van hier op Starum. Ja. Maar we zien als dit zo short is, zit de Gijper wel in. Dus er wordt ja, Vingen is al gijpt. En Grauw al volgens mij. Dus dat betekent dat... dat het een mooie baan is. Dat je dan straks... Ja, we zijn bewust kozen voor een zangleider om die Gijper net in te krijgen. En maar die zit er zeker al in, want er ben al een heel soort... of nog een heel soort. Ben een aantal die hele Gijper maken. Alleen nog Heerenveen trouwens. Grauw zielt nog steeds bakboord. Maar het kan nog onder deze omstandigheden. En dan maar zeker als je het even onder in je lijst hebt, zodat er iemand achter je lijst die de wien uit de zeil neemt, dan kun je prima gijpen met deze wien. Ja, even nog aan windkracht 4, dat kun je op zich wel maar gijpen, maar de risico's zeker dat die vloot daar tegen bij elkaar leidt, is volle grutter en dat risico mij naar erin willen. Lemmer had straks de beste papieren. Die leidt binnen de tonnen als binnenste, maar dan gaat het even om de lijn. Die scootjes die daaronder zitten, Ljouwert kent daar niks. Die zit opsluiten, maar de vak naar beneden. Net zet de vak naar beneden. Of ze wisselen van vak of ze averij. Zien we hierachter. Snekerpan. De vak nu onder. Het kan nog even. Maar wat is er gebeurd? Maar dan moet ze wel opzitten.
Daar is de ton al. Ja, dan... Heerenveen gaat al omheen. Dit is link, dit is link, dit is link. Is het boord om boord al hier? Ja, het is Drachten. Ja, Drachten zet een manoeuvre in die helemaal niet ken je. Dit is met deze omstandigheden is dit gewoon onverstandig. Drachten had geen voorrang en die drukt de hele bende omheen. Die weer boord om boord met de orenskoetjes. Ja, en dan is het vreemd een probleem. Dan kennen skippers alles wel op commissie zo wat commentaar op hebben. Maar als ze zelf zulke manoeuvres uithellen, is zo waar, ja, dan het is gewoon totaal onnodig. Waar ervan profiteert werd, is het grauwste scootje ligt het. Van deze chaos. Ja, die looit er helemaal net zo mooi bij, maar ik had die tonronding net in zien. Er kwam een enorm... Grauw prikte maar tussen. En er is hier zelfs iemand die het hele tuig naar onderen had. En Snits, protest en die roept ik om assistentie. Wat is hier aan de hand? Het is toch goed zielbaar waar? Het is prachtig zielbaar waar. Het meid er inderdaad. Stewart komt lemmer en ken die voor de hele Mannendel. Wat is er? Een chaos bij de eerste onderste ton hier op Staren. Drachten komt ik bij de ton en we zeiden het is waar om elkaar wat rond te jan. Ja, en net beginnen te lopen. De tontjes van de wal is ik heel dichtbij. Ik weet niet precies exact wat ze lezen, maar het is wel mooi om die baan. Zoals je ben hier al boet naar het wedstrijd. Oh, dit gaat al je mis. Die baan is te snel, er is te weinig rond daar beneden ligt het wel. En er is maar één die profiteert en dat is Grauwsterskoets. Maar loopt het nou onder de baan? Nou, weet ik niet. Ik zou je tontjes lezen en ik zou skippen boeten naar het wedstrijdwetter. Maar binnen die tontjes, ja, hier ben ik tontjes. Nee, dat is een startlijn, maar daar ben ik vlagjes. Maar ik bedoel, ja, als er gewoon machinaal een goed omheen is, dan is het toch een... Als ze al beginnen te loeven van tevoren, als je daar lezen die skippen voor de wal, nou, liep het mij net dat... Wat een chaos hier op Staren. Als je dit ben vlagjes, maar dat ben Van Voeken, die hadden niks met de maatjes in die oranje vlagjes. Langwaar, Zielt, Trog. Ja, Langwaar en Jouweren, die scoren nog wel mooi naar voren. En het is één scootje wat je van profiteert en dat is Grauw. Maar vergeet ik Staren net, want die kwam ik nog goed uit. En die is jeder door de Wiengong. Wie het dragste scootje wat begon te loeven, wil ze boord aan boord lijnen. Want het wie natuurlijk hij hier misschien voorrang op een oor niet. Maar ja, Cousteau, net als mij, wie hij boord aan boord. Maar alles hier in een enkel rug. Zo liep het wel, ja. Dat Drachten, dat gaat helemaal dichtzielde. Wat zat het lieken dat ze rond de jam moesten nog die treien skippen naar boven. Weer onder andere van mijn Jerveen en Akram zitten daar sowieso. En Lemmer. En ondertussen krijgen wij al je berichten binnen dat Snits zeggen wel tuig naar onderen. En dat de opstekker verwaai hier. We hebben net zien dat dat of materiaalpech is of dat... Het zal dan al Jedder houden, dat ze al Jedder vak naar beneden hier. Ja, maar dat het een situatie met een oorscoetje West had, maar dan kerst ik gewoon materiaalpech had, dan ken ik wat knappen. Wanneer ik dat Ljouwer ermee ophoudt, die Jouwer zielt je nog wel. Nee, die mat nou naar beneden. Die mat nou naar onderen, maar die had vrij zielen. Want die is te betiet starten, hier dat talet in de gaten. Hier, dat is Ljouwer. Dat is Ljouwer, die had het tuig naar onderen. We noemen het 12 jaar van het klassement. Het is Bijltjesdag. Dit is Ljouwer die we nou sjoggen. Die had alleen nog de fok omheen. Dan is er nog wat bestuurbaar. Het is Bijltjesdag op de Isselmar. Ja, maar net de Bijltjesdag die we graag wonen. Dat het toch zielend dat ze een pro punten krijgt. Zelfs de gele vlaggen bij en hier hebben we het medische assistentie vregen bij jou. Hier hebben we de gele vlaggen het shirt dat er EHBO aan boord komen moet. Dan is er wat maar in onderhand. We hopen dat het wat taf valt al hier. Want inderdaad, gele.
het is hier net dat zoals de Kenneth Ziel. Nee, dit is de oorzaak van de wienende en de wegende, wat ik maar. Nee, dit is echt grotendeels veroorzaakt door de skipper zelf. Het is chaos aan het stier naar beneden. En hier zorgen we de koprenners. Dat is Lemmer als heegste. En daar vlak achter, ja ietsje heger, maar daarachter de Zuidwesthoek. Lemmer is goed uit dat clubje Wijkaam. Maar hier heb ik een soort les van. Ja. Die waar ik helemaal, die koe ik net zien ronding maatje die woer. Grauw, wie helemaal net zo mooi uit de start. Die wie een zande boppers de tonnen, maar zeer de gaas op die het onkomen. En dat is dan toch weer grauw, hè? Dat die dat. Nou ja, en Lemmerek, hè, ben wel ervaren skippers. Ik wil net zeggen dat die skipper, werd het nou gebeurd, dat die onervaren ben. Maar Lemmer koer niks. En Grauw koer van tevoren zien dat er wat gebeurde. Kennen we er nog in kroepen in Godship net. Want dat is ik een risico. Ja. Voor hetzelfde jekje de scootjes om elkaar. Ja, hier en Jenne wat. Maar dat is wel heel teleurstellend voor deze wedstrijd zijn. Voor alles. Voor het klassement, ik hè? Ja, maar ook voor die wedstrijd. Drachten, Akram, Heerenveen, Lemmer die als eerste boven binnen. Bij de eerste tonronding. En dan ontstaat er zo'n chaos. De tonnen. Nummer 3. De Lemmer als eerste eromheen. Ja, kijk, zo tijdens die onderin lieken dat nog net zo. Grauw die trouwde win. Even zien wat hier al hier gebeurt. Want Grauw die had nog geen ruimte. Die mag nog geen ruimte pakken. Die moet wachten op een Zuidwesthoeken. Ja. Grauw, ik vind dit. Wat vindt Auke de Grootje van? Want hij gommelt trouwde win, maar hij hier geen varang, hè? Zelfs op Grauw, hè? Toen maar Lemmer. Ja, Auke de Groot van de Zuidwesthoek hier gewoon terug zielen mochten. En het wie je Grauw al die trode wingong. Dat wie en dan ben ik benieuwd wat even gevolgen wat de Zuidwesthoeker daarvan vindt. Maar hij leidt ervoor. Dus, Maar het wie ik oneer. Dit is net des Grauw zoals ze dat zo mooi zeggen. Want ja, zij zielen toch voor het kampioenschap. Ik was nog wel onderskippen dat het nog wel iets harder waait dan bij de start, had ik het idee. Hier Heerenveen en Drachten. Krijgt nog, we noemen het 2 aan het rijden die uitzakken binnen naar de middenmoot, zodat ik een fietsje daar beneden. Ja, volgens de wienmeters rent een lietsbietje op, maar het is ik nog net gigantisch. We hadden nou een wienstjetten van een 20 knopen. Dat zit in 5. We nemen ze maar even op naar dit chaotische begin hier op Starum. Een kop uit de Lemmer op Thuiswetter. Hartstikke mooi voor Auke de Groot. Maar het scootje uit de Zuidwesthoek erbij. Die loopt op de 2e plak. Stredden is Grauw eromheen gekomen. En dan komt even een heel tijd neer. En dan zitten we straks even. Dan zullen we de grif. De hele mannen zit er ik weer goed bij. Akram nou om de tonnen heen. Maar dit is de koprenner. Nou hebben we een mooie hoesjocht. Lemmer, Zuidwesthoek, Grauw, hele mannen. En ik denk Jenne Wout. Ja. En dan zit er links in beeld Akram. Die is Huzum. Is dat Huzum? En daarachter denk ik Akram. Nee, Akram gaat nog met Ton en Drachten en Heerenveen komen er. Want het Heerenveen is ik slachtoffer worden van deze situatie. Die zit er prachtig mooi bij, hè? Drachten, Heerenveen en Akram die krijgt de nummers 1 en 2 rijden. En die ben nou de nummers tussen zo'n 8 en 9. En dan geven we straks maar eens even scootje voor scootje aan waar overal een rode vlaggen in hinget. Want ik het weer zullen weer lang nooit praat worden in de protestkamer. Want ja, als je soks net terugzetten dan we zeggen al.
We nemen het maar even. De Snitserpan, de Snekerpan heet het officieel, is uit de wedstrijd. Die lieken, die gaan materiaalpech. We weten net dat er toch een oorvaring of gewoon materiaalpech, dat er iets knapt is. Ja, maar dat wil voor de onderste tonnen Dat volgens weer mij. voor die onderste, dat zie je net in die situatie. Nee. Die in de fokker al. Dus, dan hebben we nog Ljouwert, die vreeg een medische assistentie. En die ziet wel in die chaos, hè? Ja. Wat een begin van de zielerij hier op Starum. Ja, maar net het begin waar je graag wel... Dit? Ja, dat zou het. Skippers die dan even geen rekening houden met de omstandigheden. We hier ik nog een valse start. En dat wie Langwaard, die hier gauw in de gaten. En Jere, de Jouwer, ja, die hier het let in de gaten. Dus heel wijd rak is die weer omgang. Maar ja, toch alle uitvallers. En de chaos letter, ja, kan hij straks misschien gewoon nog weer omsluiten. Ja. Dat zal net iets en volle schelen. Luidt nog wel een heel eind achterop. Ja, hier eert het toch mooi kalm. Ja. Of kalm, maar goed zielbaar waar. Ja. Hebben we heel lang werk mist. Die is wel weer omgegaan, maar daarna hebben we hem net weer in beeld zien. We noteren weer. Nou, heel mooi voor Auke de Groot en Simon Monning hier op het thuiswetter op de tweede plak. Om er zo bij te zitten. En zij bleven net uit die malaise wij. En ze kon prachtig in het gotje doeken wat er ontstier. En dan wordt ligt het hele mannenpak te gaan in dit heel winse rakje. Of ja, de winse rak. En dan zien wij altijd de beelden nog even te analyseren. En mooi wat, want ja, het is voor u natuurlijk ik maar vanuit in een hoeken en op een bepaald moment. En dan maak je toch altijd wel even inschatten. En ik, de skipper zelf, het mooiste natuurlijk zelfs vanuit het achterdek. Ja, dan ligt het er toch op dat Veen jocht hier om die tonnen te onderhelling. Toen ze twee cirkels ingongen. Drachten, hier moest het Veen voorlitten. Maar Snits, en die hier de fakkel naar onderen, die maken net zoals Ljouwert en de Lemmer. Hier had nooit geen ruchten om ertussen te komen. Maar die met name Drachten, die volgens mij dat dort helemaal tegen de... Ja, en dan kun je wel... Ja, die hier geen ruchten, Drachten hier geen ruchten op Jereveen. Maar Lemmer en Ljouwert hier nog weer geen ruchten om daartussen te komen. Maar ja, dit zei het. En wat hij erom? Ik bedoel, het regel A van het wedstrijdzielen is altijd een aanvaring voorkomen, toch? Ja. En vooral met deze omstandigheden. Oh, hier is Langwark in beeld. Die had de ontsluiting weer bij wat zijn. Nee, hun dat is dus een van de te petit startende scootjes die dan... Ja, in ieder geval weet dat hij al 12e wordt. Want noem het tredje net... Ze lezen al 11e, maar het tredje en viertje lezen eruit. We zullen nog met 12 scootjes hier. Ja, onder prachtige omstandigheden. Geen rare wolken onder de lucht, dus geen driegende vlagen. Of... Hij zal een beetje wat opbouwen nog, de wind. Maar... Ja, dan wordt hier helemaal inhalen in het Fjärdewiense rak. En hier je kan helemaal gewoon wat hoger zullen dan Jenne wordt. In ieder geval heeft die tonnen wat beter aansnieren, dan kun je daar nog boven. En Huzum kan nog weer wat hoger. Wel opmerkelijk. En je kan mooi zien hoe hechte verschil er in die scootjes zitten kan. Om hem goed onder de wind snijden kunnen. Bovendien is de lemmer alweer helemaal reegang. En leidt hoe bak wordt naar de bovenste tonnen daar.
Het goed dat Piet Blauw de baan er goed inlijn had, dan had ze hem correct net in één keer rennen kennen, want ze zoen de wedstrijd werd er wat sneller meidje. Dat er een extra slag in zitten kan. En dan is het toch spietig dat zo'n spat natuurlijk is het altijd spietig. Maar ik bedoel, het hier voor het kampioenschap ik zo mooi geweest. Ik bedoel, Grauw wie gewoon net goed voort. Nee. We gunnen het hem altijd, maar we gunnen u zelf het allermooiste klassement toch op de laatste dag voor zelfs. Ja. En Jereveen loopt er goed bij. Ljouwert loopt er goed bij. Maar Grauw, die maken gewoon heel goed gebruik van de chaos die voor hem ontstieren. En ziet er nou ik weer verschrikkelijk mooi terug. Ja, nou ontsteert er meer rond, hè? Ja. Maar als het vergelijkt is met vorig jaar, is het kampioenschap wel een stuk spannender natuurlijk. Hè? Toen weer Grauw naar de eerste rij Lemmer al kampioen. Ja, nog net en Ljouwert uitvallen binnen het wel grote klappen voor hun klassement. Snits die averij, dus die dat eventueel mijn protest is wat takken en wat zoen die nou mij een gemiddelde score krijgen kunnen. Als ze dat protest dan ik winnen en mijn averij op Roen heb. Maar het is wel de Lemmer die dit op dit moment 4 het beste verschouwen kan. Hun snelheid leidt ik, of tenminste herinner ik wel uit qua snelheid ten opzichte van Grauw. Heel even verrassend hoe de Zuidwesthoeken direct uitkomt. Want het is een van de weinigen die uit de slaggang binnen en een orenslag kozen heeft. Hetzelfde wat Langwaard daar onder in beeld nog ik die in het. Nou, dit is wel wat Piet Blauw bang voor wie mij de Songlassbaan. Dat het een carouselzielen wordt. En dat iedereen in dezelfde slag bloedt en dat ze achter elkaar rondzielen. Hier is zo weer de Lemmer die een koers boei leidt, dus je kan hem wel in één keer rennen. En dat is voor de wedstrijd wel jammer natuurlijk. Maar wel begrijpelijk met deze omstandigheden. Nadeel even is als de wedstrijd... Maar ze zeggen nou altijd, dit is veiliger, minder gijpen. Nou, we hebben gijpen, maar als we nou de gate gaan hier, dan hier dachten die oren tonnenkozen. Dus dan hier we in feite een nog veiligere baan gewoon in ieder geval bij de onderste tonnen. Ja, nou wat ze dan wel eens doen, maar om een gatebaan veiliger, om die onderste tonnen gewoon verder uit elkaar te lezen. Dat het ik echt spreidt. Ja. Het betekent misschien al wat, maar Heerenveen ligt hier al mijn opmars bezig. Ze lezen wel voor Huzum en Drachten al, maar de hechten zijn wel echt begint te scotten. Maar dat zij staat de tonnen rennen kunnen, dan door die mooie halen in deze wedstrijd. Lemmer noteren we weer op in bij de bovenste tonnen. En de Zuidwesthoeken maken een orenslag. Ja, het is zien thuiswetter. Gaat er even niet in, maar hij met 2 keer rode wien. Nee, het is Grauw wat al de Zuidwesthoeken voorbij is. Had er voor keers een koer misschien al net die hicht erin. En had een orenslag die in, maar... Ja, en dan... wel link natuurlijk, hè, op het tweede plak om dan die slag te doen. Draait 2 keer extra. Want hij verliest hem ik al onjennen wat, want hij maakt denk ik achter een heel soort skipendel. Ja, dan gaat hij Sturbo en dan... Zuidwesthoeken, 2 plakjes achteruit. En Jennewoord zielt nog een derde plak daar. Ja. Helpt het er al om die extra meesting van de sterke Jerke mee te nemen? Ja. En ja, dan komt er gelijk ik al in een hele grote kopgroep te zitten. Waar de hele mannen bij zit, Huzum bij zit. Ja, maar Heerenveen die daar aanvalslag. Die doet een aanvalslag. Die redden dat. En als hij de tonnen bezielen kent natuurlijk, want ja, die had... Nou word je gewoon wel wat hichter houden, hè? Want ik jenne wat met allemaal een opstekker. En laat die dan heger dan vinden. En maar dit waar word je net een opstekker haar. Nee, dat wordt een heel toer. Hoe komen we bij deze ton uit? Ja, Starum dendert oer Jennewaard verhinnen, maar dat zal Jennewaard niet zo slim vinden. Het gaat erom van, kennen ze de tonnen ronden. Dat kennen wij net van deze kant, maar het lijkt erop dat ze dat
goed doggen. Daar hopen we maar op dan voor hun. En daarachter Veen, die had er zelden last van. Die moet waarschijnlijk ik mooi opzitten. Ja, Veen is ik heel krap. Want het is helemaal ik al. En nou al de fok los. Ja, dit redden ze net. Dit redden ze net. Het Veen mist de tonnen. Het Veen mist de tonnen en maakt nog een keer. En dan maar hopen dat hij snel erachter deel kan. En Trossielen. Maar zij zullen grijpen. Maar Veen had ik een reden protest vlagen. Ja, dat zal er onderweg staan. Die noteren we even. Drachten direct onder het tonnen wel. Ja, dat is het nadeel van de treinsysteem. Als het dan bij de tonnen is, dan diegene die het hem helpt, die sluit het door dicht en die jouwt die wordt maar gewin. En daar is lang waar ik al. Drachten ging ik onder de tonnen terug. Ja, dat is mij wel. En Huzum ik? Nee, Huzum net. Want dan had Huzum nou wel aardig last van Drachten. Die moet heger opsteken. We sjuggen ik de protestvlagen bij Drachten. En ik vind je maakt het helemaal. Die gaat dan een keer door de wind zelfs. Ja, die wil net grijpen. Dus die jedder onder de tonnen teruggong als Drachten. Is Drachten straks jedder bij de bovenste tonnen. En ja, daar mag je dus rekening mee houden. Dat je net op de Islamar dat je gewoon een bol oerzielen die tonnen. Hè? Dat je... Ja, en een opzetter, dat is net het warm met deze wind. Dan wordt je de snelheid naar beneden en dan wordt eigenlijk op die rompsnelheid wordt trokliedje. Eigenlijk nou ja, net helemaal rugtje in de wind in, maar wel heel skraaltje in de wind in, zonder druk in die zeil. Maar dan binnen de golven die 10 skip voortslagen. En dan valt het voort. Hele mannen die hier boven de zuidwesthoek gekeerd. Een derde wind uit de zeil. We moeten maar even een liedsklassementje zoals het er nou hinneluidt. Hoe de achteraan precies uitkomt, dat weten we nog net. Maar we weten dat Lemmer op in je luidt, Grauw op 2, Jenne Woord, die zal inhellen wezen. Die wie wel als eerste bij de bovenste tonnen ze krijgt. Tenminste op een, voor de Zuidwesthoek. Maar de Zuidwesthoeken daar er al doorheen. Want Jenne Woord wie de enigste die het slag om mooi opstekker om die tonnen heen te komen. Dat slagen het vingernet en dat slagen Drachten net. Die maakt ze nog een klapje. En nog een klapje. Die met gewoon nog een keer helemaal weer opnieuw om die tonnen heen. Waar de wol goed omheen kwam. Dat weer de hele mannen. Huzum, Akrum en wat zijn. En ondertussen is ik. Dus Akrum eromheen. En hier zorgen we. Lemmer die zit alweer in het kruisrak. Lemmer die in het kruisrak zit. Ja. En nou al. Dan mag je daar ik straks nog wel goed recht mee horen. Het is de Zuidwesthoeken weer. Ja, hier komt de hele man weer heel beroerd uit. Ja. Het is dan misschien maar toch nog steeds lastig om gewoon even rond te maaien. De hele mannen gaan in het verder in zijn rak boven de Zuidwesthoeken ziel. Dus als ze er nog voorbij ziel binnen, komen we net zien. En toen maar hier, waardeloze tonronding ze had net onder controle, want de Fox die het nog net aan, de Grutskoorts die het nog net aan. En dan profiteert dat denk ik Huzum ik weer van, hè? Die had het. Maar die met de score ik nog wel eens aan Loeken. Maar die kennen hem wel vol mooier onder heli. Ja. En dat is wel onder deze omstandigheden, maar die skip onder controle hebben, maar fit werden, maar fitte bemanning hebben. Maar goed op elkaar spelen werden, maar scoren op die doen hebben. Als dat net, dan is het werkje. En als dat wel, dan ben je goed getraind, dan kun je met skip zielen en dan zielt het skip net met die. Want we zorgen hier de hele mannen. Ja, er zit nog, ze matten door de wien en ze hadden nog geen gong in. Nee, er zit geen gong in. En lijst weer in de smarige wien van de Zuidwesthoek.
En ja, dat was gewoon wat verder. En dat mat haast wel wijs dat hier wal is, dat je tontjes binnen. En het is wel een heel krap stukje hè, met deze wien. Het maakt het natuurlijk voor de wedstrijd mooier, maar als hij in het eerste rak met 4 scootjes er al op aankomt. Ja. Maar dat wie nog net het gevolg van die onervaring. Nee, dat wie er vooral. Ja. Maar daarna wie er ook nog wel wat aanvaringen. Hè? Daarmee wat zijn en net werd die bij opziet. Of wat bij wat zijn opziet. Dat hier wel iets rommerkent eronderin. Nou, dat is altijd het balanceren van jouweren die hier een opzitter wil. Bam. Nee. Of het weer beter wat de tonnen voor het stampte. Nou, ik hoor het op het schip. Nou, als ik hier naar stuurboord, is heel verstandig. Ja. Maar ja, ze hammerhekken toch? Of wie het beter? Ik hoor het. Maar hoe komt dit nou dan? Ze lezen stil. Ja, en dan ga je van die wedstrijden dan wel neer. En dan ga je van de wedstrijden dan wel alles. Want Albert Visser zie het ik in de chaos. Maar kwam er uiteindelijk goed uit. En eerst hebben we de Jouwer-wrakseling. Nou, dat zou heel knap wezen dat ze daar omheen komen. Grauw op het tweede plak. En creëert rond achter hem. En zal heel dol tevreden wezen. Een aantal titelkandidaten binnen uitvallen. We nemen ze maar even. De Snekerpan. Mooi skiën. Ljouwert. Mooi. Een gewonde. Nou, en Heerenveen achterin, hè? En Heerenveen helemaal achterin. Dus er moest 2 rijden, jouw in het klassement. Die waar ik heel erg benadeeld in die situatie. Die bij IJs, die alle rochten om als eerst om de tonnen te maaien. Dan likken dat wel, ja. Maar die maken vervolgens zelfs letter een fout. Ja. Koe toch de tonnen net onrennen, rek hem. Of mist hem zelfs. En moest nog een rondje draaien. Grauw als tweede. Ja, die doet gouden zaken voor het klassement. Maar dan noemen ze 2 rijden, jouwer eruit of al achterin. Dus de naaste belager zal dan Lemmer worden die al op 8 punten stier. Die er nog een puntje dichterbij komt. En Grauw heeft nou het grote voordeel dat hun slechtste wedstrijd tot nood aan jouwer is. En dan wij even heel benijd dat we nog eens even zien kennen hoe precies de situatie wie dat ze daar om de tonnen heen draaiden. En dan zullen we de Lemmer voor de wien varen. Het is drachten dat loeft. Hier bij het ingaan van de tonnen. Hij vindt het de rochten hier, maar hij drukt er het vinger omheen. Ljouwert en Lemmer hebben in uw optiek gewoon bij het ingaan van de trijlengtecirkel geen voorrang. Ja, en dan wordt het een chaos. Daarachter, de Lemmer kent vrij, die kan die ton natuurlijk net mooi onderhellen, maar die kan voortkomen. Daar boppen in is nog een scootje, die kan daarvan profiteren. Ja, het wie een chaos nog steeds. Ik al zie wat in herhaling geel, hè? Ja, de vraag is wat in dat Lemmer en Ljouwert, dat die daar tussen bij Heerenveen tussen zitten. Heerenveen zit er wel bij drachten tussen. Maar
de beelden die wij En hebben. Snit zit er dan nog tussenin, zonder vak ziet hij er tussenin. Dus dat is wel, dat wordt een... Het wordt een pittigen, want Snits wil eens net er deelnemen, want die hier de vak onder onder. Maar ja, er is nog wel wedstrijdzieler. En Ljouwert en Lemmer, die prikt hem er wel tussen. Wil ze eens geen ruggen hier. Dus het is aan de jury. Wat die besluit om wat je al hier reglementair en net reglementair wie. Dan krijg ik al even meestal dat de Zuidwest ook in Kruisrak Januari weer ompakt had. En we naar het trederplak leidt, op het trederplak leidt. Met daarachter Januari en hier Huzum, die is 5 tonnen geen stil. Het ze voor Akkermel kennen, ja dat keer zo worden. Binnen het eens hele lange cruiserakken. Hè? Nee, dus, het is maar kwart. Drachten mooi de protestvlagen. En we ben ik heel benijd naar de verhaal van de skippers. Hier in de Celsezen. Te Hudde Wien. Koe is net wedstrijd zield worden. Degene die voorop zielt, die zou het prachtig mooi ziel waren. Ja, kijk ik zien, hier is ik rust aan boord. En ze hebben me goed in de trein. Het schip blijft mooi rustig in het water. En van mij hier heeft geen zeil en een vak voor vol. Dus dat kan prima uitschouwen. Wordt ik weer genoeg energie op weg, Joet. Diemoenenpark Friesland. Op Eftergroen. En dan hier de achteraan. De gebroeders Brouwer. Lang waar had ik een protestvlag. Dat zijn net de bekende trompetisten van vroeger. Maar dat zijn de broeren Harmen en Sietse. En Gele had hele scherpe eigen. Het had bril, je wordt net vergeten. En shut dat bij lang waar ik een protestvlagen in het wand hing het. Dan zullen het Joen lang wachtje wezen op de uitslag. Grauw hield dit nog als 2 tonnen. En ja, dan hebben we die oren. Ik zou zeggen gebroeders, maar familievisser. Die hier al een mooi gatje slaan naar de noemers 3 en 4. Ja, de man die in die protesten, zie je het nou, ik de vlagen erin had, die begon te loeven bij die eerste tonnen. Ja, dat woe ik al net de hele week, zei Jeroen Pietersma van het scootje van Drachten en Vlieden hier voor een kapitaal aan het schip verbouwd. De resultaten binnen dus nog net zo best en we vregen hem van de morgen werd dat nevens hem al laai. Ja, jammer. Het gelukje wil ik aan mij vallen. En ja, goed, Wiedingen werd onleid. We zijn wel bedruk bezig elke keer weer. Het voorseizoen rond best wel goed alle keer. En het kan net wezen dat dat nou in één keer fut is. Dus joep maar weesje. Kappen bij elkaar gaan. Even alles weer bij elkaar rapen en gewoon weer verder. Mekaar even goed te vertellen hoe en wat alle keer. En dan gas geven. Maar dus zoals we binnen met waanden, we weten net waar het onluidt. Waar ben je dan met waanden? Doe je maar naar de trim of zo? Waar ben je met waanden? Nou, we verhoorden de trim net zo heel soort. Want als je in Maartel begint te zielen en hoe dat de gist op een gegeven moment een trim uitstellen van het scootje en alles, dan, ja, dan moet dat het ik wezen. Hier en daar misschien hele lietse dingetjes, maar dat zijn maar minimale dingen. Ik denk dat we het meer met de ziekje in wat gang ergens uit zien te krijgen. Nou, hichten hebben we op het heen wel, alleen de snelheid is er nog net. Nou, wat er een soort wind verwachten? Is dat gunstig voor je? Nou ja, uiteindelijk wel, denk ik. Maar ja, goed, de vorige keer zei ik van nou is prima.
En dan wordt het hem ook net. Maar ja, op zich hebben wij in het verleden wel altijd maar Huddewiin wel goede resultaten bellen. Dus ja, misschien. Maar als dat juist naar de concurrenten, er binnen peerscootjes bij, die hebben volle meer silers, Jim. Die zullen dus meer reven moeten. Reven je hem ik? Ja, we reven wel. Maar zo, als je al Huddewiin hebt en er heeft een groot zeil en er doet er 2 reven in, heeft het steeds een groot zeil. Maar wij reven met 2 reven, wordt het zeil echt liet. Dus ja, daar hebben we voordeeltjes uit helden. En ja, we hebben wel wat achterhand wat dat betreft. Dat wie de woorden van Jeroen Pietersma, ja, hij zielt nog mooi. Had een protestvlaag in het wand, maar had grif ik een protest in hem. En je ziet ook een protestvlagen en dat is bij Akkerum. Daar hier we nog net steen. Die noteren we ik. Ja, Drachten zit er goed bij. Hè. Ze winnen zwaar bij de eerste tonnen, dus heel goed eerste kruisrak zielt. Dus ze hebben op zich wel onder praat met deze wien. Maar ja, nou ik weer in de middenmotor die chaos bij die onderste tonnen. Die ze mede zelf veroorzaken. Maar zij zullen zeggen dat Heerenveen er net tussen ziet en dat hij er achter de helm moest. Maar dan juist altijd scootjes die in dat soort situaties rijden. Want gelijk ha en gelijk krijgen, moet zoeken wien en weren. Ja, is het dan verstandig? Achterhouden net natuurlijk, maar ja, achterhouden is het altijd mooi wijnen. Maar ja, hier je begrijpt het wel, hè. Je komt een zwaar boven. En ik begrijp en dat het verstandig is. Een is met zwaar boven en dan willen ze inhalen. En zij weten dan binnen van het joegen dat Heerenveen net Jout en Lemmer er net tussen zitten. En als je zo hun tweede plak in reek opgaan. En als zij er van het joegen winnen dat Heerenveen er net tussen zit, ja, dan mag je zijn naar die tonnen en dan moet Heerenveen er achter del. Maar dat is de jury die er nou beslissen moet. En het risico is dan dat je die ruimte net krijgt en dan ja, ontstiert wat er ontstien is. En dan heeft de regeling een goed zeemanschap. Hè? Dus ja, maar dat geldt voor beide. Hè? Voor beide. Maar ja, het vind je bezocht wel voor te komen. Maar koek je kant uit. Nee. Heerenveen. En een mooi plaatsje vanuit de loft van onze droompiloten. Ja, die droompiloten zitten op een groen natuurlijk. En die besturen de camera hier heeg boppen. Die is al maar mooi prachtig het beeld staren op de achtergrond. En je hier het grauwste scootje zien, maar daarvoor leidt nog de Lemmer. En daar had weer een orencamera het eer op. Die ronde weer voor de zoveelste keer de tonnen in. En Lizzie verzeilt zich op het eerste plak. Het is wel mooi was dat er wat beelden werden van een onboardcamera bij die onderste tonnen. En dat winnen wel prachtige beelden met een ja. Ja, nogmaals, dit is weer piepblauw ik van Waskau. Het wordt dan wat carouselzielen. Reactie in beeld Sylvien die uit de slag gaat. Maar dat hebben we correct met de Zuidwest-occasion. Hij is er maar in je slag mogelijk, zo is ja, toch? dat is een lange slag. Nee, dan hoe je, want je weet ik dat een sokken weer en een sokken wien is een trode wien. Is een regen kost nog volle meer tijd dan op vlakwetter. Dus je wil eens maar één keer trode wien. Ja. Nou, soms moet je wel trode wien omdat je op de scoort net gewoon hou je kunnen hechten naar de een of de gene voor je. En dan ga je uit de ellende, dan ga je maar uit de slag. Maar dan weet je haast al dat de slag minder is dan de fjouwe kant de slag. Ja, wel heel netjes van de Zuidwesthoek hoe ze dat plak toch vasthouden kennen. Het wint even kwijt onjenne woord. Maar ze hebben we weer ompakt. Zou we één keer het avontuur opzocht om daar die bak moet slachten maar uitzien. En toen kwamen ze erachter, dat is hem net. En ze houden hem nooit vast, die slag. Ja. Ja, en op een gegeven moment gaat het veld dan ook wat uit elkaar heen. Dus dan in de meeste strijd is wel streden. En dan hebben we amper 3 keer zield.
precies een uur na het 10 minuten schat. Ja. Zitten we nou. Als we dat ijszielen erbij loeken, dan zitten we precies op een uur. En ik werd een heel soort meesken op dit dikje erachter. Het is haast een Romeinse arena. Zo mooi hier als de dikje rint. En waar alle... En we zullen nou toch, alle meesken zitten, zoek even de zin allemaal, maar we zullen nou toch dat de wien wel wat aanhelpt en dat er echt alles nou en dan eens even met scootjes de scoort 4 matten om het spul oranje te houden. Ja, dat is net hier heb ik grauw dus om het tonnen gaan, maar volgens mij wie dat er helemaal in beeld krijgt, dit heel scheef gang en echt alles even 4 moest om oranje te blijven. Maar dat weet ik nou helemaal zeker dat het helemaal naar weer. Maar die liep ik wat meer moeite met omstandigheden te hebben. Gang heel... Wil ze dit wat plakjes afzakken. Ja, ik zei profiteren van die gauwers bij die onderste tonnen, want ze winnen natuurlijk net heel best uit de start bij, pas 10 naar boven. Zuidwesthoeken, dat zou het toch fantastisch wezen. Dat Auke de Groot hier mooi het scootje. Wij zei altijd van Ceze, ja, moeten we dit wel horen, moeten we nou een scootje, wat moeten we doen? Want ja, wij kennen het mooi komen in de vloot. En wat een plan maatje wat ze willen, denk ik, om aansluiting te vinden. Maar Joert, met dit waar, met deze wien op hun thuiswetter, zullen ze op een prachtig treddenplakje en daar ga ik strijd voor leveren. Ja, ja, en ze herinneren nog goed op Jenne Woord. En ik... Jenne Woord, ja, die is wet te krabben de tonnen. Die maakt nog een keer door de wien. Oeh, dit is Salink, want je hebt geen snelheid. En die zielt ik net een gelukkige wedstrijd. Je matte wat meer romte, wat meer meters maatje. Hier ken, ze kennen het wat vallen litten, dus ze kennen Huzum ertussen litten. Maar ik Huzum had nou al wat klauwen om de tonnen te hellen, maar die zit nou in het gat. Stekt hem wat op. En dan liep het dat die tonnen rekken wordt, maar bij de SKS mooist de boei mooi, het tuurgruitje. Ja, maar de geek en het zeilmeister draait. Ja. Net mooi het skip. Nee. En Lemmer rent ik uit bij Grauw. Just dat die afstand steeds. En nou zullen we erachter al even dikke vlagen. Hè? Ja, wow, dat zal lang waren we. De maat nou echt wel knikt worden. Het is nou wordt het toch wel even zo langzamerhand bouwt die wien zich op. En dan ben ik benijd wat de wedstrijdleiding doet. Want ja, we hebben al een mooie wedstrijd gehad. Als het nou iets zit te zoeken, dan haast een eerlijk verhaal. Ja, en wat krijg ik zei, de afstand tussen skip en werk al wat grutter. En het vergt ik heel wat van die bemanningen. Hè? Dus het is ik net raar om nou te zeggen van nou, we kwartje met in. We gaan nog net dik 2 uur te zielen, maar we moeten wel even zielen. We is net per uur betalen, ja, Geel. Nee, maar juist heb ik al zo'n waardeloze dag. Dus met Joert al even wat langer zielen. Ja. Maar als je nog de golf en ik wil, de golfslag bouwt ik op. Nou ja, en voor mij heb ik wat extra tijd nodig voor al die protesten. Want Piet Blauw zei jong om jou in de prijsverdeling. Dus dan moet er nog wel wat gebeuren voordat al die protesten nu tijd binnen. Liek het er al dat ze het een beetje rek mee houden. Hè? Want het is in oorplakken, weet ik wel een juster weet om jou zo is de prijsvertrekking. Maar ja, dat koe ik. Daar gaan ze misschien rek mee houden dat het al jij er weer. Ja. Helemaal hè. Nog heel tijd wel bij die middenmoot. Draait om de tonnen heen. En wat zijn hele de ton ik net. Die zullen nog een slagje meidje maar een stuurboord en dan zullen Heerenveen daar zei ik komen. Op bakboord. En die helpt hem nou wel. En daar wordt zo, ja, er is hier rond. En nou geen risico's, jongens. Nee, als de man het helst, en dat zullen we mee dwan, want hij doort hem net door de wind te gooien. Die opstekker, dat hoest net een beziekje voor deze wegen. Die heel tijd heger worden hierop. Ja, en dan lees je voor de. Dan kun je toch ik maar beter besluiten wat je dwang gaat, hè? Want nou lees je helemaal voor de.
En dat is het kaken van wedstrijdzielen. Dat je... Want nou ben je stuurleers. En dan wordt het heel lang. Ja, de vlokbak. Ze met stuurbord voortvallen en dan achterlang wel langs. Dus, Of al jeder. Je ziet het al wat verder op die tonnen aankomen dat het net kan. Dat je al jeder door de wing in. Wat zijn? Helft de ton ik net. En dit hebben we al maar een heel soort scootjes jongen. En dat maakt het dan wel interessant. En daar zullen we alleen maar over aankomen. Ja, en dan lijkt het er haast op dat die straks de laatste vallen. Er wordt wat robben heen en weer. Zo net weten waarom. En hier zien we het onderhelling van die tonnen. Die grutskoort, ze krijgen hem haast net meer aan. Het is even mooi in de techniek. En de waard is er al jeder mooi. Waar zit er? Huzem? Ja, Huzem, ja. Die had moeite om die scoort aan te krijgen. Wils Jenne Waard hem al volle jeder aan had. Die kende er toch ik volle heger opstekken. Het wordt nou zo langzamerhand dreig voor de man. Nou ja, voor Jenne Wolf verloren net. Jenne Waard zit er gewoon bekend. Die trainer er een soort op. En dat verschilt juist nou. Huzem is een scootje die wat minder trainen. En Jenne Waard trainen wat meer. Dus die zullen ook wat heger uitkomen in deze bakbordslag, dit zijn meidje. Ja, Jenne Waard, zoals trainen erop. Tweede hier van Sieber van de Wisga op het Jenne Waardse scootje. En had ontnoot daar ik nog net hele goede resultaten. En we vregen hem van de morgen al even hoe hij op de dag van Juster zeer. Ik heb begrepen, dat hier is Juster, maar die hadden wien wel zielen won. Ja, skipper van Jenne Waard wil Juster wel zielen. De wedstrijd weet ik net of dat goed georganiseerd wordt. Okay, maar dat weer gewoon een dikke win. Dus dat weer wel duidelijk. Maar wij wonen wel zielen. Wij konden wel zielen. Dus dat is het enige wat ik melden kon. En voor de rest is het oude dat de wedstrijdcommissie dan daarop bepaalt. En wie uiteindelijk gewoon het weer win. Dus een echte wedstrijd weer misschien wel onveilig west. Zeker bij de start, hè? Want dan komt alles bij elkaar. Ja, bij de start komt alles bij elkaar. En bij de eerste bobbeton is het altijd, dat kan druk wezen. En dan, het zijn risico's, tuurlijk, die zitten erin. En daar zijn wij wel op voorbereid, maar ja, het is voor mij we moeten gewoon uitvinden hoe we dat het beste dwang kunnen. En ik wil gewoon zielen, dus dat is het enige wat ik dwang wil. Nou ja, Joert hebben we weer een soort wien. Dus hoe komt het, Joert? Ja, een soort wien, wel minder dan Juster. Hij voorspelt 24 knopen voor mij zoiets, dus 24 maximaal. Ja, dat is 80 wel te dwang. Baren, dat is voor mij krijg even wat door, wat nijer. Maar ja, we zullen zien. We doen het best. En we zetten het er even op een manier zodat de oude skippers het vroeger ik denk mooi een soort wien en een soort baren. Dus ja, we zullen zien wat dat brengt. En dat betekent er even? Ik denk wel dat er vanmiddag misschien een reef moet, maar ja, dat zullen we vanmiddag wel. Nou hoeft het nog net, maar het is nou bij een winkel jou meer is net. Maar vanmiddag komt er nog een kracht bij. Ja, mooi verhaal. En hij doet het toch wel weer aardig, hè? Maar deze dwaar. Ja, hartstikke best. Hij kwam er als eenlijste om de bovenste ton in zijn beetje. En loopt nou op een vijfde plakje. Ja, hij moest krijg al even nu de slag bij. Ik kon net de hechter rennen van Huzem. En ik de strijd met de Zuidwesthoeken kon ze net winnen. Dus ze zullen net helemaal tevreden zijn. Maar als het zoals naar de hele week is dit wel een lekker resultaat ontnoemd. Hele man, wat doet die? Die moet nog een keer om die tonnen zeker. Ja, misschien gaat die de tonnen rakken. Ik ken net Safir al voortvallen, toch? Die zal niet krijgt een geloofbak wordt. Het is de hele man die bij iedere onderwijs toen problemen had. Maar Grauw, die is al weer onderwijs naar de bovenste tonnen. En dan zullen we wel zo langzamerhand dat de scootjes het dreger en dreger krijgen. Hè? Ja, het is hier een Grauw hek. Op zich wel een betroefde en ervaren bemanning. Maar die heeft best wel moeite met deze draai. Daar die heeft best wel wat commando's hoe het dek erop hem had.
Maar die zie ik 20 jaar met dezelfde, grotendeels dezelfde bemanning. Ja, die ben ik al hier 20 jaar ouder. En dan ben dit wel hele drege wedstrijden. Hè? Ben wel, ja, hier is de finish er waarschijnlijk ook al in komen. En dan horen we het bij een dikke oerjoerd. Nou, ik zei de wedstrijd is op zich, hè. Dus ik heb me best wel 4 Rutelkoor. En Harmen en Siets zullen er wat minder tevreden mee werden. Want die komen wel langzaam naar voren. Ja. Maar die moest ik van heel 4 komen. En de jouwer leek het wat ontsluiting te krijgen bij de achtersten. Maar ja, ook de Groot zal er heel benieuwd mee werden dat de finish er zijn komt. Dat zij met de vlaggingtop aan in de sloesel is in de tussentijd. Dat mag toch slagje. Ja, Mooi. Dit gaat wat ze nou gaan. De eerste jaar een woordje achter, maar die heeft de slag met Huizen nota krijgt ik verlen. En ik een woord wordt bedriegen terug Akrum. En daarachter zit vrij dicht al Drachtenwerk. En als je het nou onder de golfslag ik wel heen, dat die bouwt op, daar komt gewoon meer golven te staan. De bemanning wordt burger. Dus ik denk verstandig besluit is om die wedstrijd zou autokwarten te beëindigen. En we begonnen van de morgen op Starum. Mooi de start. Voor de meesten die wat later inschakelen binnen. En voor dat wat ik net meer weet, want voor uzelf wie het ik nog wel een chaos om alles te zien. De start, wie in één keer goed voor tolverskoetjes. Ja, hier zeggen we het. De finishvlagen hingen erin, dus we gaan straks al zitten. De start wie in één keer goed voor tolverskoetjes. 2 moesten we om. We van hier lang waar het gelijk in de gaten hier. En ik nou weer onstuiting had bij de vloot. De jouwer zielde nog een heel tijd terug. En ging op het laatst ik weer om. Rekken ik nog weer de startlijn. Hier ik weer om hadden, maar die zielt nog heel tijd. Wel mooi, maar achterin. Toen gingen we uit de eerste kruisrak. Daar kwam het Veen. En Akrum, Drachten en Jerveen, Lemmer en Snits heel mooi op de bopperste tonnen. Toen liep er van alles naar neer te gaan. In dat rakje ging bij Snits al de fok naar onderen. En ja, dat weten we net wat daar aan de hand weer. Materiaalpech liep het. Kwam dat terug een mankement of terug een oorvaring. Dat zullen we straks jaren. Wils Lemmer onderwijs is naar de bopperste tonnen, maar dat kan ik nog even snel vertellen. Toen naar de finish, ja. Toen weer er een heel soort scootjes die in me zitten. En ik heb al wat neemt waar wat aan boord loopt, maar het is haast. Ik heb het nog even uitzoeken. Haast net de Sjen waar de jochten hier. Dus dit zal heel dreig wezen voor de protestcommissie om te besluiten waar nou de jochten hier. Maar er zijn al je protesten. Hij ziet er ook bij. Albert Visser van Lemmer. We weten net dat er een protestje in hem weer, maar hij kwam er in elk geval uit die chaos goed voort. En zielt nou onderwijs hier op de finish van de wedstrijd op de Islamar bij Starum. En daar mag het schot wezen. En hier ben ze tegenwies mooi bij het Lemster scootje, want zij doggen volop mooi voor het kampioenschap. Zij zorgen ik een aantal concurrenten die er uitvallen binnen en die achterom lezen. Maar we gaan nou gewoon even terug naar de nummer 12. Hier ze krijgt door al die onervaring bij die eerste onderste tonnen. Daar zit Drachten bij, daar zit Veen bij. Snits hier de Fokkeldel, die hier geen rochten. Maar hoe ik net bij mij van, daar zit Lemmer bij. En ja, boord om boord in die cirkel in. Nou, het is haast op het tekeningje net te zien. Maar daar moet de jury ook in. Dat zullen we jongen weten. En zorg ik eens even wat voor groot god de Lemmer had. Dit jou toch ook wel perspectief voor die Lemsters, hè? Ja, op zich qua trim en qua wedstrijd wel. Maar zoals zij zitten wel in die situatie. Dus ik ben wel heel blij met de eerste plak. Maar zij wie net een van die skippen die daar aan de binnenkant ziet. En dat zij rond de jamaten hier. Dan ten nou net wist dat zij dit al vieren kennen, denk ik. Want dat protest zal Drachtens in Heerenveen gaan. Heerenveen zal de tros zetten naar die skippen die de boppel is. Dat is onder andere Ljout, Snits en Lemmer. En dat Lemmer dan rond de jamaten hier. Maar het is alweer. Ik heb een tekeningje van mijn streepjes erdoorheen. En dan is het gewoon. Liek het erop dat Lemmer
romte hier. En ik jou het, want die waren weer verbonden tegen Heerenveen. Drachten hier, romte ja matten door die treiskoetje. Snitsie, geen romte, maar ja, die woorden ik net. Maar die waren gewoon onderdeel van die chaos. Maar ja, daar hebben we de jury voor. Daar hebben we de jury voor, maar het is... En dan kan die het bestuur weer adviseren, zo werkt het toch? Nee. Dit is dan... het bestuur gaat alleen hoe er een protestje in de commissies is. En net wedstrijdtechnische zaken. Dan mag de Zielrieta, die behandelt het hege beroep. Nou, voor het klassement is wel de hoop dat dit is overwinning steenbloed van Lemmer. Want het hier uitprotesteerd wordt zo dan... Grauw al haast weer kampioen. Hun mensenwedstrijd is een fjouwer, dus... Maar uit die chaos wist Douwe Visser van Grauw te komen. Hij zegt het gotje door de tongen en komt hier als tweede oer de streek. Nou, net eens een hele mooie start. Maar ja, dat is slimme Douwe. Die kennen we al, de meervoudig kampioen. En die hobbelt je nou oer de finishlijn heen, want de wegen die komen nou wel echt. En daar is ze blied mee wezen. De klassementsielers. Puur zang. En nou ben ik heel benijd. Want deze groep mensen, met een onviering van Auke de Groot. Ja, die hebben dit ik nodig. Die hebben dat nodig om de motivatie te houden. Om eens een keer zo nou en dan een goede dag. Nou, winning is het net, maar voor hun zal het grif vieren. Ja, prachtig. Een derde plakje op het thuiswetter. En ik vind het gewoon een heel goed zieltek. Er lijkt weer weinig problemen te hebben met die Hudewien. Maar te verder dan ik dacht. Maar daar is het. Ja. Er is haast geen eens tijd om te juichen. Want ik bedoel, het spul Reinhardt heel tijd nog. Maar hartstikke mooi. Starem noteren we de Zuidwesthoeken op een derde plak. In het laatste kruisrak. En Huzum had het ook heel knap houden, hè? Ondanks dat deze omstandigheden best wel dreig binnen. Ik zeker voor hun nog wat minder trainingsoeren meidje. Ja, ze trainen amper, hè? Nou ja, een stuk minder dan orenskippen. De laatste weken voor de SKS hebben ze wel een soort ontzieling op Grauw. Maar verder in het seizoen heb ik terug Johannes in werkzaamheden dat wat lastig planbaar is. Maar heel netjes dat ze hier de vierde plak vasthouden en een jouw punten bijschreeuwen kunnen. Huzum, onderwijs, naar de finish. Een lietsrakje, hè? Ja. Maar er kan nog genoeg in zitten. Ja, hier zit net wel meer in. Ze maakt hem houden en dan bak wordt naar de tonnen. Akkerman krijgt wat verder om die wien vrij te houden. En net het risico erin dat Jenno wordt, dan krijgt wat verder giert. Ja. Johannes Meter is ik blij dat het doorleven had. Ja, dit is echt voor hun een mooi resultaat. Ja. En voor Owaski het nemen de skipper. Ja, ik zeker onder deze omstandigheden. Daar is het met name heel blij mee weer. Omdat er hen hier best wel dreig, maar wat meer wien. Toen weer het no waait nog meer. En dan hebben we gewoon zielend heel verschil. Dat zijn we hier als laatste boven. Dat hebben we los van Langwaar en Jouweren. In zijn stolste bij de eerste tonnen. En als hem dan afsluiten is mijn vierde plak, dan... Akkerum. Als vijfde om de tonnen. En die had ik nog net een galoppenkampioenschap, dus die zal ik wijzen dat hij het volbracht had. Ja, en een licht handje omheen bij de Jenne Woordsters die als zesde komen. Een beste resultaat van deze serie, maar ja, dan zeg ik vierde lijn. Zelfs even treadline. Dus dan hoop je op meer. En ja, Drachten zal mixed feelings, ja, dat is ja, en dat zie ik wel een beetje aan de bewegingen op het schip. Der
geen handen omheen, daar klinkt geen gejuich. Zij zit in een benarde situatie. En die zullen nog naar het zwethokje matten hier op Starem om hun reden vlagen weer mooi zo de streek aan te verdedigen. En daar zullen we nog een reden vlagen. En dat zal Sietse Brouwer wezen van de Gerben van Maan. Heel spietig. Ik al een paar keer op lang waar in de wat uitzielt al als eerst om de tonnen heen in het situaties kwam. Had ik nog net het gelok mooi van een kampioen. En hier ik slachtoffer worden van een hele rare tonnenronding bij al je scootjes. Een loefpartij bij de onderste ton. En weer we er al. Ja, een handje als bedankje voor het comité. Maar daar houdt het ik mee op. En ja, dezelfde gevoelens zullen wel een beetje bij Langwaar wezen. Die achter het vingerongerschild. Zo de hele mannen. Ik maak al wat een gekke manoeuvre bij die vorige onderste tonnen. Ik heb wijzen dat ze er zo'n uitgang binnen. Van mij winnen ze al een keer om een ton en dan gaan ze dan een keer naar beneden toe. Of dat ze de tonnen te rakken hebben, maar dat hebben we net goed gezien. Ik in ieder geval nog net hoe de finish komen zien en dat is ik niet meer in beeld. Cecile nog vol, maar helemaal onderin als laatste. Die hier net onder controle. Langwaar krijgt nou het schot. Jochen dan denk ik. Dan missen we Jouwer en de hele mannen nog. Die en wat zijn die nou nog. Ik een mooi protest vlagen. Maar die zie het in een oren situatie. Ja, dat is wel bij die ondertonnen. Nee, dus die klaar zich achterop van met de hand oorlijk heen te zwaaien van einde of het kinnet of het wolnet. Een slagje meidjes maar om die tonnen te hellen. Of betekent dat zo? Ik al wat regen tonrondingen, maar die hebben meer jongen. En krijgt ding. En daar weer het schot voor Klaassen de Meul. En dan zullen we zeker een hele orde koers varen. Nee, ik bedoel... Ja, de Jouwer ja, de Jouwer die zielt gewoon heel leeg. Die zilt net zo volle meer uit, maatje. Dan de hele mannen. Het zou misschien wel een mooie prijs wezen. Een verrekijker voor een aantal. Het is wel heel opmerkelijk hoe let dat de Jouwer ik weer omgaan en Akkerum die helemaal net weer omgaan. Ja, en dat is natuurlijk een dat is al van tevoren weten maar David Scott voor de hele mannen. Maar ja, de Jouwer hier de les. Ik wil leren kennen van Akkerum deze week. Beter hinnen. Maar hier neert in de gaten. Ja, een kwarte wedstrijd, maar wel in je werd een heel soort inzierten. Maar ik denk voor de meesten lang nog. Ik denk een goede beslissing om net de volle 2 uur te zielen. Het is toch een liet zo oorloeren zielt. Een mooie wedstrijd. En dat wie de Jouwer die nou als laatste op de lijn komt. En dan sjur ik even, neem ik ze alle er even op. En daar hebben we de treierschoten van einde wedstrijd. Op het eerste plakje bij Starem is de Lemmer van kop af aan. Op de eerste plak. Grauw is tweede wurm. Treien de Zuidwesthoeken. Fjouwer Huzem. 5 Akkerum. 6 Jennewoud. 7 Drachten. 8 Jereveen. 9 Langwaar. 10 Woud zijn. 11 de hele mannen. En 12 Jouwer.
En Ljouwert en Snits hadden de wedstrijd verlitten. En dan ben er een heel soort protesten. Wij zeggen het vlagje nog hing je bij Jereveen, bij Drachten, bij Langwar en ik meende bij Akrum. Maar dat had ik net goed kennen dat ze mooi de vlaggen over de streek gaan binnen. Maar daar komen we straks nog wel even weer op waarom dat Jerry en wil. En we ben natuurlijk wel even benijd wat het klassement nou doet. Want dat scoot aardig in elkaar. En dan gaan we straks verst even loeden van de winnaar. Maar voor u zit het er eerst op. En na de reclame van zelfs Arjen de Boer met Dini Visser in de analyse. En daar ben ik heel benijd naar wat zij al eens jongen hebben. Maar wij binnen manje weer, Gele. Oh nee, dat is er manje net. Ik wil. Maar graag even naar de reclame. Luister naar de commentaar van de kenner Dini Visser. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema. Ze zeggen wel eens de beste stuurlust in een wal. Nou, liet dat maar eens zien. Maar ja, dan draai je je ook eronder. Ja, en dan pak je op dit stuk van zaken net volle mei. Wist je waar het eerst door de streek komt? Je zal nooit Scott verklinken. Doch mij onder scootjepoel. Voor sinds alle dagen dat de Zieltwurts de uitslag. Ik vooral die stoelje die te krekt wat minder doel hebben. Ai, ik kan wel zeggen, nou, doei. De scootjepool van Omroep Friesland. Surf op omroepfriesland.nl/scootjesjoen en doch mij. Simmer in Friesland. We komen eraan. Leefde, verdriet, tjinslag, geluk, wrakseling, passie. We komen het alle get zin in ons leven. Bekende Friezen vertellen deze simmer in Bureau de Vries wat zij al op haar paardje komen binnen en de lessen die ze daaruit hellen hebben. Nou snijn mij omroepcorrivee Ilke Lok. Harkje snijn tolle voeren naar Bureau de Vries op de radio of naar je podcast. Omroep Friesland presenteert het SKS Scootjesjoen. Ik heb helemaal in de weg staan. Dit is een hele mooie dag. Ik snap er helemaal niks van. Het SKS Scootjesjoen. Van sneu 3 augustus al, alle dagen live op al uw kanaal. En jongens, de gearvetting op tv. Scootjesjoen bij Omroep Friesland. Simmer in Friesland. We komen eraan. Wij hebben hier wekelijks onze kegelavond. Ja, dit is mijn clubje. Oh, Wil. Die is wel heel breed, ja. Wacht even, dan gaat hij de andere kant op. We zijn nu de enige laatste der Mohikanen. Hoe je het ook bent of verkeerd, wij hebben een ongewisse toekomst. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema. Goedemiddag en welkom waarom hier op de IJsselmaar. Ja, de wedstrijd zit erop. Het is de Lemme die een hele goede slag slaagt. Maar de beste slag is misschien wel Van Grauw, de klassementsleider. Maar jonge Dini Visser, analist. Wat een chaos. Nou, het wie net saai wordt, hè? Nee, het wie, hij is tegen de kwartzuur. Ja, en het begint alle bij die eerste onderste tonnen. Want ja, de bin gewoon die hebben een hele goede start. Er ben ik 2 keer maar een valse start. Die matten weer om. De jouwe het het dan weer net terug. Die wordt er letter weer op wezen. Toen zei dus nog van, ik hoop op een collectieve valse start. Want Snits leidt er ook net helemaal lekker voor. Nee, die zitten krek wat onder het veen. Of Jereveen. Oei, wat zie je zo te voeteren? Ja, hoe sta je net te vertellen, jongen? Nee, sorry.
Maar nee, dat vond ik wel wat schande, want ze hier op zich wel een mooi plakje. Ik denk dat ze krijgt wat jij er zielt hier, dan hien ze net onder Heerenveen stroept. En, Ik mat die onderbreken, want we matten even naar de winnaar Albert Visser. Geertje zit bij Albert. Albert Visser is je moet als eerste door de streek om. Ja, de eerste emoties die binnen al wat delberen, denk ik, Albert. Maar wat wie dit voor wedstrijd? Ja, dat was wel dreig. Hè? Maar het was wel mooi. Ik vond het wel mooi. Racen. Hè? We gingen ook al een keer op traintal, dus in Lemmer. Dus ja, dan is het komt er zo even uit. Dat vind ik wel leuk. Ja, Wiels at de start net hier is heel fantastisch weer, redelijk. Maar heeft wat mooi kregen van wat er bij die eerste onderste tonnen gebeurde? Ja, wij lagen binnenste en wij kregen heel weinig ruimte. Dus dat ging in, ik weet niet wie dat wie. Die had er weinig ruimte, jongen, denk ik. Die kon omheen daar, ja. Ik zeg er maar niks van, maar je hebt een artikel... het zeeaanvaringsreglement 1A, goede zeemanschap. Voor mij is dat helemaal niet. Maar ik weet niet wie het weer. In elk geval, hier neem daar net al te volle last van. Want je kon, redelijk... Wij konden de tonnen net zo nemen als ze wonen. We gingen rond, toen kwam grauw en nog een gelijk tussen. Ik weet niet meer wie, maar grauw wel. Maar ja, fijn, wij zijn... ik weet niet of ik niet zo grauw voorbij ging binnenweg, maar ga je rond als een spoortrein. Ja, maar die hem San Hudewien, hè, om goed erin? Nou ja, dat hebben we wel het laust. We hebben een oude uur en ik denk dat dit uur bij Hudewien beter is als we licht waren. Maar dat weet ik niet, we hebben nog niet echt super licht waren. Dus ja, alleen nog in Janne wordt er fijn nog, maar ja, dat ken je niet maar vergelijkje. Maar die wegen hier? Ja, die ben ik wel wend, hè. Ik ben zeeman. ja, maar dan ben je een beetje op sturen. Dus ik vind het wel mooi. Ja. Nou, het tweede overwinning. Dit gaat mooi zo. Ja, dit is leuk zo. Hè? Leuk voor het klassement, denk ik. Ik heb per uitvallen loopt niet. Dus dat is wel jammer. Maar daar kom je hier niet voor. Maar maar ja, Grauw zit op vlak achter us. Dus om die in te helden, dat wordt nog heel toe. Maar we houden er niet op. Ja, absoluut net wel. Nee, absoluut niet. Nee. Nee, en dan wist ik de kampioen van 2 jaar Lien. Skiën skipper. Dit moet gewoon heel lekker vielen, denk ik. Ja, tuurlijk. Je bent in mijn lauwe oudschuit maar een goede positie in het klassement. Als je net binnen, dan dat is leuker. Hè? Als je ophoudt met ziel, je zit in achteraan in het klassement. Wat ja, ken ik nog, maar we binnen nog niet. Maar ja, dit is helemaal maar weg. Hè? Op het hichtepunt stop je, hè, zeggen ze altijd. Dat bedoel ik. Hè? Dus, en ik hier op Staren er nooit won. En ik hier op Langemaan er nooit won. Dus ja, dan heb ik deze nooit bijscount. Dus dat is net dat ik er nooit won. Dus hier ben waskouwen. Horen we die jongen. Dankjewel Albert Visser en Lokweeske. Jo, dankjewel. Hoi. Ja, dat zei Albert Visser, dus de winnaar van Joert. En een primeur dus, want Albert Visser hier nog nooit woon hier op Staren. We gaan niet kijken even hoe de situatie met Snits, maar laten we gelijk even terugkijken naar die eerste onderste tonnen. Want dan is het een en al chaos. Wat heeft Toos jongen? Ja, wat ik zeg is dat er inderdaad, een hoop scootjes op een lietstikje wetter wien. Dus ja, dan wordt het vol. En... Ze zijn van tevoren jouw wel de rond, ziel nog verstandig. Ja, nou ja, dat klopt. Dat hier beter geweest, denk ik. De kerst maar fjouwen dik wel om zo'n tonnen in. Maar dan moest wel elkaar even een beetje erom te gunnen om die tonnen ik onder helje te kennen. En ja, dat gebeurde net. Hè. Er werd te betiert omheen gesneden. En ja, dan krijg je dus een ervaring. En dat is onherroepelijk. Die mensen kunnen net in de lucht verdwijnen. Nee, dat is zo. Nevens mij zat ik het zeg, joeg drachten geen romte. En lijn er nog 2 kippen boppen, ja, en die ging geen kant op. Nee, dat klopt. Dat heb ik ook zo. De situatie ontstaat misschien wat jeder. Dus je zit er maar de 3 skipslengtes, maar goed. Jachten, ja, die smieten doordicht. Ja, en dat wie eigenlijk wat onverstandig. Zullen we dat zo zeggen? Ja. Dat is heel netjes zo. Snits het dan ook al de tuur naar onder een touw, bij ons geval de fok. Want ja, daar wie het helemaal mis. Wat gebeurde er met Snits? Ja, correct weet ik het nog net. Ik dacht eerst in het vorige wien ze aan binnen fok, reven in de fok ontzettend, want dan hien ze de fok al del. Dus maar nou wetende wat we nou weten, hien ze skade onder wetterstangen en op de zijkant van het schip, dus bij de zwudden.
Dus misschien is er ook wel jeder in het rak al wat gebeurd dat ze daarom de fakkel naar beneden. Maar helemaal correct weet ik het net, want de man ben hartstikke druk met reparaties en protesten. En, dus ik ga ze nog net sprutsen. Nee, daar is even geen tijd voor, maar als er toch een onvaring komt, dat weten we dus net. Nee, dat weten we net, maar ja, dat denk ik wel. Ja. Dan nog even over het klassement, want ja, Grauw en Benamen Grauw en Hek Lemmer, die bespekken natuurlijk. Want dan noemen ze, Snits en Ljouwert, ze moesten al hier uitvallen. Dat zijn de nummers 2 en de nummer 4 in het klassement. Dan heb je Jereveen nog, die had ook net een hele goede klassering. Ja, Grauw, Lemmer rint dan een puntje in. Maar ja, dat Zilgrauw wat, ja, dat maakt het niks uit. Nee, het begint wel wat een gatje te komen. Dus jouw Douwe doet dat hartstikke best. Die ziet gewoon lekker zijn eigen wedstrijdjes. En je hoeft helemaal niet eerste te winnen hier, om kampioen te winnen. Dat zou ik wel eens meemaken, toch? Ja, klopt. Maar daar hebben we dat ik wel eens meemaken. Ja, nooit één keer een eentje zielen en toch kampioen worden. Dus we zijn zelfs een keer omslaan en dan toch nog kampioen worden. Dus ja, dat kennen alle jaar. Dat kennen alle jaar. Nou, laten we de stand er dan even bij pakken op kaart. Waar wie joert de beste hier op IJsselmaar. Dan weten we dus dat Lemmer die krijgt er 0,9 punten bij. Vargrauw, de Zuidwesthoeken. Echt heel knap, hè? Van Auke de Groot, Zuidwesthoeken op het eigen wetter. Ja, dat gunnen we Mek, hè? Ja, als we in de Formule 1 zitten, dan succes de driver of the day. Ja, jong, geweldig. Ja, echt super mooi voor het meisje dat ze je zo mooi zielen. Ja. Zeker. Er zijn wel een heel soort protesten, zo'n in totaal. De protesten die ik opschreven heb, ben van Akkerum, Jennevoort, Drachten, Jereveen, Langwaard en Woordzijn. En dan mis ik er ook nog hier. Maar ja, het wie Sangaus. Ja, Ljouwert en Snits natuurlijk. Die hebben allebei er nog protest. Dus ja, het wie zeker een chaos. Dus, het werd een lange joen voor de protestcommissie, denk ik. In het zwithokje. Ja, in het zwithokje in de Kaap, ja. Laten we dan eventjes even naar het klassement. Het klassement. Op 1 Grauw, 11,9 punten. Var Lemmer, 18,8. Die ben dus een puntje in Roen. Dan Jereveen, 21,9. Ljouwert en Snits, allebei de 23,9. Zo is nou de kop van het klassement. Ja, nou ja. De Zuiderstal, er is wat, ja, er komt nou echt een gat, hè? Ja, dit is wel echt een gatje. En er moeten wel hele rare dingen gebeuren, wil Grauw dit net doorheen houden. Maar goed, we krijgen nog hele horen waartypes. De komende dagen wordt het... ik ga een beetje op Jan's stoel zitten, maar we krijgen nog wat minder wien. Dus misschien kan de rest dan toch nog wat dichterbij komen. Ja. Nou, je maakt het net niet op welke stoel het precies dienen, want dan heeft eigenlijk altijd gelijk. Er heeft 2 keer de versissing dienen. En de eerste keer zei dus van, ja, ik denk op Terhenne wint Snits. En Pardoes, Snits wint. Van een beetje zei dus van, ik jou Lemmer de beste papieren. En? Ja, weer in, hè, ja. Ik hier beter wat yield erop zetten kan, denk ik. Wanneer komt het alweer? In Lemmer, de eerste dag. Eerste dag Lemmer. Ja. Nou goed, kies je nou op daar rijden of wat dan eventueel wint. Is Grauw dan al kampioen, eerste dag Lemmer? Nou, dat zo. Nee, nog net. Oké, nou als het het zo is, dan kunnen wij gerust naar een restdag van morgen. Morgen wordt er vanzelfs net zield. Maar manje, dan ben we er weer. Dan ben we in Woordzijn. Toch? Ja, dan ben we in Woordzijn. Dini, hartstikke bedankt voor die kundige analyses. En ik zou zeggen, graag de volgende keer. We weten dus dat de Lemmer de rapste wie hier op IJsselmaar. En Grauw zit boppen in het klassement van de SKS 2024. Graag ontmanje in Woordzijn. Dag. Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Draaisma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema. Hast het al sjoen? Er is opruiming bij Kapel gaan wonen in Ljouwert en Boetenpost. Met alle sterke merken onder één dak. Ja, mijn kwattingen ontzontig % op meubelen, bedden en accessoires. Kom, laten we gauw gaan, want op is op.